En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noord Live. Zo nemen we het graag in ieder geval met jou gasten uit Zuid-Afrika, uit Friesland wij en alles wat ertussen zit. En achter de bar staat Evert. Maar Evert die doet nou voort. En Maaike de Jong. En Maaike die komt zo naar de Zeemdel. Had het haast vaak heel druk mee of reizen gaan of maar haar werk. Ja, dat klopt inderdaad. Ja. En ze maar even tijd om Vreet mee in Del te komen. Ja, Vreet is eigenlijk een beetje mijn projectdag. Dan doe ik al dingen die ik leuk vind. Dus dat is jongen, doen, acteren, screwen, hier is Del komen. En dus daarom heb ik daar apps af van, nou, ik vind het wel eens leuk om hier eens even te gaan. Ja, vind we hartstikke leuk, man. Ja. Best nog met projecten, gekkigheden bezig? Nou, op het moment wil ik een soort artikelen, psychologische artikelen, want dat is mijn werk. En daar wil ik me weer wat op gaan focussen. En straks crisis dus even een leuke planmaatje. En wat ik wel leuk is om te vertellen. Dit werd nou op het moment ik livestreamt in buiten Friesland. Hoe bleek je? Ja, zeker, jongen. Hoe de grens? Ja, in Noord-Holland, in Skagen. Ja. Ja, neem je vriend is de leraar economie het voortgezet onderwijs. Ja. En die zei, ik vind het wel even leuk om te zien. Dus ik stream het even in de klas op het Regisch College. Nou, we beginnen internationaal. Leuk dat is het best. Wij kletsen straks wel even verder. Bemoei die vooral wel mee. Evert, hoe is het? Goed. Mooi. Goed zo. Even wel nooit verder wat ze is. Dus vandaar het kwaad horen. En ik in de eerste muzikale act van deze mix komt uit Kaapstad. Wij Zuid-Afrika ben on tour. Ze houdt zichzelf de namen dat dicht De Wallen. De Wallen, ja. Where did it start? On the Wallen? No. Well, John was born in the Netherlands. And then when we started the band, he wanted something to be close to home. And then obviously we play 80s style riff rock. And we were like, what's more rock and roll than the Red Light District in Amsterdam? Okay. Yeah. And that's kind of, and then it stick. Yeah. Did you already play there? We are playing there on the 10th. Okay. Yeah, so we have been there for an off day, but we haven't played there, no. Goed, ik ga even naar die Bormans aan, naar die buurman. In Nederland opgegroeid? Ja. Okay. En Bussum. Bussum? En hoe lang al in Zuid-Afrika? Ik kan niet zo lekker praten, maar... Probeer het Zuid-Afrika, je hebt een beetje rock'n'roll stem, hè? Ja. Dat heb ik daarom gekregen niet af. Wat was voor jou de reden om naar Zuid-Afrika te gaan? Oei, ik praat niet Hollands, maar ik kan proberen. Ja. Hoe lang zijn jullie hier voor de tour? Ons is hier over 3 weken. Okay. Ja, ons party lekker. Ja. En hoe lang moet je nog? Aan de stem te horen niet zo heel lang meer volgens mij. Wanneer hij klinkt maar net zo. Het is een oud dieselbombie. Ja. Slayer! Oké, dit is geen interviewprogramma gelukkig, maar een muziekprogramma. Welk nummer ga je als eerste doen? Loveless. Oké, live in orde in de Wallen! Yeah. Here, kitty, come on. Kitty, come on. Kitty, come on. Kitty, yeah. Here, kitty, come on. Kitty, come on. Kitty, come on. Kitty, yeah. Jokers on me, who'd have thought that a man out of love be the one that ends up looking for love? Life was bad, I made myself. Got me about right down every day. Here, kitty, yeah. 'Cause I'm restless, I'm feeling restless. That is a sign of a broken heart. Here, kitty, yeah. Kitty, come on.
come on. De Wallen, straks was er nog een aantal live nummers binnen aan tour. Dus Pieter Becker, Adriaan Lau, Adriaan Jordaan en Jean-André Zwanepoel. Am I pronouncing you well, guys? Okay. Sounds good, very good. Old school rock and roll zit er in hun cv. Nou, dat klopt ook wel aardig, maar ik zeg ze. Anna Linde, zal ik nou eens goed zeggen? Ja, je zegt het nou goed. Het stond niet goed op de papiertjes. Nee, ik heb het naar buiten toe wel goed geschreven. Nou, goed zo. Altijd gedoe over die namen. Ja, er is altijd gedoe. Is het nou Anna Linde, Anna Linda, Anne Linde, maar Anna Linde. Wat blijft staan, dat zijn de mooie liedjes die je speelt. April dit jaar was je hier te gast. Toen heb je opgetreden en dit weekend heb je weer een heel leuk optreden. En toen mailde je mij toch met een leuk verhaal eigenlijk. Hè? Want je zei, zal ik nog eens iemand meenemen? Ja, ik wist toevallig dat mijn gitaarleraar over een week ook een optreden had ergens in Friesland. Dus ik dacht, ja, misschien wil hij wel mee. Ja. En dat wilde hij. Ja, daar ben ik hartstikke blij mee. Eerst even over jou. Hoe gaat het met jou? Druk gaan, want je hebt ambities genoeg volgens mij. Ja, het gaat hartstikke goed. Ik ben lekker bezig met gitaarspelen, zingen. En ik kom net terug uit Amerika, dus ja. En wat daar gedaan? Niet alleen vakantie gevierd? Nou ja, vooral vakantie gevierd bij familie op bezoek. Maar ja, dan laat je natuurlijk ook wel wat horen. Ja. En ja, dat was hartstikke leuk. Ja, dus ze reageren wel positief? Ja, natuurlijk. Ja, ze reageren heel positief. Ja. Heel druk bezig dus met muziek, zelf nummers schrijven, spelen, zoveel mogelijk? Ja, eigenlijk alles wel. Ja, nummers schrijven probeer ik nog steeds. Is nog steeds niet goed genoeg om hier te zingen, vind ik zelf. Okay. Maar wellicht de volgende keer. Ja. Nou, ik ga even naar de man waar we het al even over hebben gehad. Marcel de Groot, welkom. Leuk dat je er bent. Leuk om jou eens te gast te hebben. Ja, vind ik ook. Deze dame, wat een talent, hè? Ja, die kan wel wat, ja. Hoe lang krijgt ze al les van jou? Nou, al een tijdje niet meer. Af en toe dan belt ze nog wel eens voor een bijspijkerdingetje. Maar ik geloof dat we 2 jaar of zo met elkaar gewerkt hebben. Ja, precies. Ja. En misschien wel te kritisch. Ze zegt, ik vind mijn nummers nog steeds niet goed genoeg. Ja, nou, dat is een beetje de aard van het beestje. Ja. Jij druk? Met Held, hè, volgens mij. Nee, dat was vorig seizoen. Ja, ik ben nu bij het programma Door aan het spelen. Oké, sorry, ik vergis me. Ja, en de 15e staan we in Franeker en daarmee in de Kornbeurs. En ja, dus druk met spelen en nieuwe dingen schrijven. Dat gaat door. Maar gaan we straks over praten. Anna-Linde, wat komende zondag sta jij bij het festival Muziek bij de Buren. Dat zijn heel veel huiskamerconcerten. Ja, dat is in heel Nederland volgens mij wel iets van 700 huiskamers of zo. Ja. En Drachten doet er dit jaar ook voor het eerst aan mee. En in Drachten zijn er in totaal 26 huiskamers waar artiesten komen spelen. En die spelen dan 3 keer een half uur. En de hele middag mogen er mensen zomaar binnenkomen lopen. Dus er zijn eigenlijk artiesten die dat doen, maar ook mensen die hun huiskamer beschikbaar stellen. En om met z'n allen een supergezellige middag te hebben. Dus ik heb er ontzettend veel zin in. Heb je al veel ervaring met huiskamerconcerten? Ja, heel veel. Want ik speel natuurlijk altijd in mijn eigen huiskamer. Maar toch bij een ander? Ja, ook wel bij andere mensen. Zitten daar 20 mensen heel dicht op je? Ja, nou dat vind ik juist hartstikke leuk. En omdat mijn liedjes tot nu toe aardig klein zijn, omdat ik ze in mijn eentje met mijn gitaar speel, is dat ook heel geschikt voor in een huiskamer zonder versterking. En ja, dat vind ik dat het wel heel mooi uitpakt. Jullie gaan solo spelen en met z'n tweeën nog een nummer. Dat doen we straks. Maar we beginnen met jouw eerste solo nummer. Welke ga je doen? Ik ga Sand and Water zingen. Anna-Linde, live in Noorderwind. To find some meaning in the center of the pain I felt inside. All alone I came into this world, and all alone I will someday die. Solid stone is just
sand and water, baby, sand and water, and a million years gone by. And I will see you in the light of 1,000 suns, and I will hear you in the sound of the waves, and I will know you when I come, as we all will come through the doors beyond the grave. All alone I healed his heart of sorrow. All alone I raised his child. Flesh and bone, he's just bursting towards tomorrow, and his laughter fills my world. And where's your smile? And I will see you in the light of 1,000 suns, and I will hear you in the sound of the waves, and I will know you when I come, as we all will come through the doors beyond the grave. All alone I came into this world, and all alone I will someday die. Solid stone is just sand and water, baby. Sand and water, and a million years gone by. Piekenvel, fantastisch. Komende snijn speelt ze in Drachten dus bij een huiskamerconcert. Kom straks weer bij je terug. Marcel de Groot, hij is hier ook de gast. Doe jij veel aan huiskamerconcerten of niet? Niet veel, maar wel eens, ja. Ja, zeker. Het is heel anders weer dan een zaal of een theater, hè? Ja, het zit echt heel dicht. Lin zei het net al, heel dicht op je neus. Het is doodeng. Ja, Ja, er zit echt letterlijk niks meer tussen. Hè? ja, dat klopt. Ja, ja. Zo nu en dan dus. Je bent dus onderweg met Door, ik heb me vergist. Single, is die de laatste single laten gaan? Komen en gaan. Ja, Ja, komende gaan. Ja, die heb ik wel goed of niet? ja, nee, bijna goed. Ja. Ja, bijna goed, ja. Nee, ik heb er wat dingen ingelezen, maar ik heb hem raar even vergist. Maar hoe ver ben je ermee? Wat voor tournee is dat? Nou, we zijn nu op een derde, denk ik. Het is kleine zalen, theaters en wat kerkjes en zo. De kleine theaterzaaltjes in Nederland. We zijn met z'n tweetjes, met Bart de Ruiter, bassist. Dus het is heel klein, intiem, flexibel. En Kleine liedjes. kleine liedjes ook, ja. En dat ga je ook de 15e doen in Franeker? Ja, zeker. Ja. Nou, gaan we straks verder over praten. Ga lekker zitten. En natuurlijk. single doen? Ik vind het wel prima zo. Ja. Oké. Marcel de Groot, live in Noorderwien. De weg ligt voor ons die we zullen gaan. Door de ondraaglijke lichtheid van het bestaan. En al hebben we nog ruim voldoende tijd,
enige zekerheid. We komen en we gaan. Geen mens is steeds gelukkig, maar het wint. Als je je beperkingen maar kent. Ik maak me vaak te druk om lief en leed, omdat ik dan vergeet. We komen en we gaan. We komen, we komen, we komen en we gaan. Ik houd afstand, laat mij mijn gang maar gaan. Daar trek jij je gelukkig niets van aan. Door jou waardeer ik wat ik heb, zij het licht gehandicapt. Doordat we komen en we gaan. We zijn in wezen vrij om stil te staan. Bij wie we zijn en waarheen we zullen gaan. Wat is het dan dat ons toch tegenhoudt? Zijn we doodsbenauwd, doordat we komen en we gaan. Er is genoeg misère en gezeur. Maar leven is ontsnappen aan de sleur en de ondraaglijke lichtheid van het bestaan herinnert ons eraan dat we komen en we gaan. Herinnert ons eraan dat we even komen kijken en we kijken tot we gaan. We komen, we komen, we komen en we gaan. We komen, we komen, we komen en we gaan. Prachtig, dank je, dank je. Komen er gaan. Nee, single, sinds 3 weken uit ongeveer, denk ik. Ja, een week of 3, 4, zoiets, ja. In ieder geval, wou ik je ook even vragen, wat is dit voor instrument precies? Nou ja, dat geen idee. Dit Ja. is een Spaans bouwsel uit het begin. Nou, geen rare vraag dus. Nee, zeker niet. Het is ooit begonnen als een 12-snaar ding. Er zitten hier 12 gaatjes in dit blok. En daar heeft iemand ooit een andere hals op gezet. En, het is Een ratje toe. ja, een leuk ding. En ik ben er wel dol op eigenlijk. Het klinkt leuk. Ja. Dus, Ja, dat is wel een mooie klank inderdaad. Dank je. Super jongen. Straks Marcel de Groot. Silo en ik bij Anna Linde nog optreden. We krijgen de Wallen straks nog. Dus het wordt druk, gezellig en bloed er lekker bij. Maar eerst het nice. Vind hier wie dit de nummer zo'n 80. En dit wie de nummer 12. Maar hoe moet de lijst van 2018 eruit zien? De 100 grootste Frieske hits. In de goede volgorde. En die volgorde, die bepaalt Sto. Jou is 10 top 5 op friesketop100.nl. Stem Audis daar jou en maak je kans op de originele Frieske Top 100 Jukebox. Stem nou, friesketop100.nl. Stapelvoordeel voor de kleintjes bij Trekpleister. Nu heel veel Pampers Midpak, luiers of luierbroekjes. 3 voor €20 of 4 voor €25. Snel inslaan dus. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Heeft u moeite met traplopen? Komt u steeds slechter boven? Een traplift van ThyssenKrupp is dé oplossing. Ga naar mijntraplift.nl.
zijn dit soort dingen is het failliet van de Nederlandse samenleving. Nee, dat is heel kwaad door de bocht, dus nou zei de auto. Maar wat smiet het op? Het mag net zo wezen dat zij dan alleen nog voor de kosten opdraaien. Dus dan maakt er een subsidie bij? Nou, nee. Ja, misschien ben Nederlanders daar gevoelig voor, maar ik net. En misschien binnen de nadelen wel groter dan de voordelen. Het Nijsforum. Dat lijkt het nergens op. Snijn in Bureau de Vries. Maar dat is mijn mening. Een traplift van ThyssenKrupp. Bel gratis 0800 5003. Optrekken en afremmen met één pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is terug bij Noorderwiel Live. Onder andere dus met Anna Linde en Marcel de Groot in de studio. Maar is het tijdens de provincie met Tieten Science? De sluiting van de ijshockeyhal op het Jereveen treft net alleen nog het eerste team van de Younes Flyers. Het is ook een ramp voor alle jeugd-ijshockeyers en recreanten. PR-man en wutvierde Cheval van den Bos van het jeugd-ijshockey is dan ook leuk dat die hal net jenner ompakt is. Ja, daar is veel te lang mee gewacht. Ja. Ik kan moeilijk nu vingertjes gaan wijzen, maar ja, daar komt het eigenlijk wel op neer. Ja, dan had veel eerder iets mee moeten gebeuren. Hè. Het is jammer dat dat niet meteen met het grote TIAF, 400 meter baan is gebeurd. Maar ja, inderdaad, had veel eerder moeten gebeuren. Voor de Flyers is de ijshal op het Jereveen letterlijk van levensbelang, want als ze in thuiswedstrijden harder kunnen, dreig je ze uit de competitie halen te winnen. De Flyers kunnen ook tijdelijk trainen en spelen je in de Elfstedenhal in Ljouwert, maar dat is eigenlijk net een goed alternatief, zei voorzitter Henk Hoekstra. In Ljouwert had hij diesmaal maar een capaciteit van maximaal 2 mensen. Dus we kunnen er wel een keer een wedstrijd spelen, maar dat betekent al dat we inkomstenderving krijgen. Nou goed, en daar gaan wij mijn exploitatie met de mensen. Dus ja. En dat jouwt echt een probleem. Ik ken dat als het langer wordt dan zeg maar in 2 weken, dan krijgen we echt een probleem op lange termijn. Bestuurders en aandeelhouders van sociale werkverzending Caparis die praten van de middag over de toekomst. Kon gemeenten niet aandeelhouder binnen willen mogelijk ophouden met Caparis en zelfs een eigen werkverzending opzetten. Maar ze binden er als koften net heel duidelijk over. Daar frustratie van directeur Bonnema van Caparis. Hij wil het bedrijf graag verder ontwikkelen, maar dat wil ze net. Bonnema wil dat er van de middag knopen teruggehakt worden. In een route uit te zetten voor de komende paar maanden, want dat hebben we ook echt niet meer een jaar hier als een jaar uit. Dat moet in paar maanden duidelijk wijzen. En dan uiteindelijk ook hom of kuit, blauwe en zaakmeus doen. Of geen zaakmeus willen doen. En dan de consequenties accepteren. Ja, die consequenties betekent onder andere dat gemeenten niet opstappen een oergangsvergoeding betalen met de oncaparis. Het kost het ze dus geld dan. Supermarkten Pois helpt per direct alle vask- en dipvries gebak waarom dat in de wit-oranje blokte vensterdozen van het supermerk zit. Het gaat om gebak dat verkocht is onder maar 5 december, waas die dus. Want het is mogelijk dat er stukjes plastic van de verpakking in terug te gaan binnen. En het kan vanzelfs gevaarlijk wezen. Pois vreegt klanten om het gebak net op te eten, maar het waarom te brengen naar de winkel. Ze krijgen dan gejild waarom. De inwoners van mijn naam ben nu te schroeven, want de gemeente Waardhoek is er maar eens dat van de gymzaal in het dorp een multifunctioneel centrum maken wordt. De gemeente jouwt er een lening en subsidie voor, beide van goed €420.000. Maaienoor had mijn naam oordeel €1.000.000 nodig. Er is nu nog een god van 100.000. Dat moet het dorp zelfs bij elkaar krijgen. Tjitske Bergsma van de gymnastiekvereniging Unitas vertelt wat voor plan dat ze haar in mijn naam. Hele gebouw in een hele goede opknapbeurt broeken. En het moet eigenlijk groter worden. Wij willen er echt een ruimte van maken die multifunctioneel is. Waar alle verenigingen bij elkaar komen kennen. Gymnastiek, toneel, muziekverenigingen. We hebben verschillende muziekverenigingen in het dorp. En we hopen dat eigenlijk alles bij elkaar in één gebouw kan. Dat besluit het waar nog. De loft is bruin, het ruimt geregeld. Er zit een stevige zuidwestelijke wind en het is record warm, 12 of 13 graden. Morgen hebben we buien en ik weer een hudde onstwarmige wind en dan is het 11 graden. Op zoek naar een heerlijke geur of ander beauty cadeau? Bij Issy Paris Excel helpen we je graag. Zowel in de winkel als online. Issy Paris Excel. Zoveel meer dan het ideale cadeau. Een occasion vinden zonder gezeur, voor of achteraf. Dat is via bovag.nl. De betrouwbare occasion site van BOVAG. Via bovag.nl. Zeker weten.
Nu 25% korting op bijna alle geuren en geurensets bij Easy Paris Excel. IKEA bestaat 75 jaar en deelt uit. Maak kans op een compleet nieuwe woonkamer ter waarde van €5.000. Of een nieuwe keuken, slaapkamer of... nou ja, een van de andere 1000 prijzen. Als IKEA Family lid speel je gratis mee. Ga naar ikea.nl/loterij. Er is een nieuw kid in het premium autosegment. Waar status regeert. Waar luxe nooit optioneel is. Waar rijcomfort zich kilometer na kilometer uitbetaalt. Een executive premium flagship model. Met één groot verschil. Bij Opel mag je het gewoon een dikke bak noemen. De Opel Insignia. Lease vanaf €459 per maand. Kijk hoe dik hij is op opel.nl. De Frieske Opel-dealers Citon, Dynam of Engels Mavinia staan van jou klaar. En wij gaan terug bij Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks bij de singer-songwriters, die meest bijna nog een noemers dwaan zullen. Marcel en Anna Linde. Maar we gaan eerst weer naar de gast nu uit Zuid-Afrika. Wij komen uit Kaapstad. Ze been on tour. How long is the tour? 2, 3, 4 weeks? It's 4 weeks in total, but we've 5 weeks in total. 5 weeks? Yeah, it's getting longer every day. Definitely, but yeah, it's the first week was just in South Africa, and it's 4 weeks now. Yeah. Okay, how long do you play as a band in this lineup? Yeah, so me and him, we started the band. So we're the only original members. We've been playing for 7 years now. And then the two of them joined about 2 years ago. Yeah. And did a lot of playing in South Africa? Yeah, well, we mostly play in South Africa, Cape Town, Johannesburg, Pretoria, which is more to the north of South Africa. And then we've played in Mozambique before, which is just outside the South African border. But this is the first time we're taking the whole shebang overseas. Yeah, and it's been a wild ride. Nice, man. Yeah. About the music scene, there's enough places to play for a rock band like you? Not really that much. There is still a few, but South Africa is leaning more towards to pop and hip hop. So the alternative music scene there is kind of slowly busy dying down. Yeah, so that's also one of the big reasons why we decided to come abroad, because it seems like alternative music here is a lot more accessible. I mean, we went into one of the shops the other day and they were playing like metal while everyone's sitting and reading their newspaper. Yeah. So I think we found the right place. Stay here, man. Stay here. Is Holland the only country you do? No, we're doing Holland. Tomorrow we're going to Belgium. Okay. We've been to Germany about 4 days ago, and then we're going again on the 11th. Then we've got 3 more shows in Germany, in Hamburg. Hartstikke mooi, man. Goed, ze spelen dus in Zuid-Afrika, maar die hele live scene, dat wordt er net beter op daar. Als ik in Mozambique wil spelen. Maar ze willen ook met hun muziek, toch ook graag in Europa. Daar doorzek, Duitsland, Nederland, België, man, onder oren. En ze zei dat ze hier metal draaien, achter gewoon de kranten lezen. Slayer. Well, they stopped, so there is some place for you guys. What's the song you're going to play now? The next song we're going to be playing is Triggered. It's our little party track. Okay, De Wallen live in Noorderwind! Go, guys! All right. I'll be ready to rock and roll. The stage, sex rocks will fill my rage. Rock boys and girls, they ready to rock. Here we go again. Spend the money I don't care. We're running wild. I won't leave you after. Living it up loud. I guess the spike my drink again. Ooh, I got them girls in my sight. Crop top, leather, skin tight. The boys and girls,
back again. Wat een heerlijke band. Straks spelen ze nog een nummer De Wallen. Great guys, thank you very much. Ik geef een intussen een duo, zou ik het eigenlijk wel nemen. Want Anna Linda, ze mailde mij van... Hey, is misschien leuk om Marcel de Groot in te noemen. Want hij speelt de 15e dus, 15 december. In Franeker? Ja. Maar het is natuurlijk wel leuk om hun meisje bij wat spelen te leren. Want hoe geef jij les? Zit je een beetje achterover en geef het aanwijzingen? Of is het net zoals wat jullie nu doen, veel meespelen? Nou, ik breek er eerst helemaal af. Nee. Ze kwam bij me. Ze kon eigenlijk wel heel mooi zingen al. Ja. Alleen het gitaarspelen, dat was nog een beetje ondergesneeuwd. Dus we zijn gaan zitten en speel maar eens wat, laat maar wat horen. Ja. En door middels van tips geven en dingetjes voordoen en oefeningetjes is nu na 2 jaar speelt ze dit dus. De Sterren van de Hemel. Heb je zelf les gehad? Ja, heel lang geleden, heel even. Ja, ik ben meer autodidact. Maar toen ik 10 was, dus echt heel erg lang geleden, heb ik 1,5 jaartje les gehad van een briljant gitarist, een beetje een rare vogel. Maar die heeft me wel het vuur aangewakkerd. Dat is het beste wat hij gedaan heeft. Maar dat autodidacte, zo heb je het jezelf aangeleerd. Ben je iemand geweest die wel allemaal boekjes kocht met akkoorden, schema's? Of meer op gevoel en lekker prutsen? Nee, meer luisteren naar dit soort rock en nadoen en uitpluizen. En op die manier. Gewoon goed luisteren. Ja. Jij krijgt geen les meer van hem, maar werkt het inmiddels bij jou ook zo? Dat je gaat luisteren, misschien iets op de radio hoort. Dat ga ik eens uitzoeken. Ja, en ik kijk veel op internet naar akkoorden bijvoorbeeld. En dan ga ik het proberen. En dan oefen ik net zo lang tot het lukt. En als het echt niet lukt na een tijd, dan bel ik Marcel. Ja, help. Ja. Ik ben in paniek. Zo gaat het, ja. Want dat instrument, het lijkt zo simpel, maar er zit zoveel in een gitaar. Hè? Ja, en vooral je beide handen doen iets anders en je moet er nog bij zingen. En het moet allemaal in een bepaald ritme blijven. Dus dat is wel lastig, maar het is wel heel erg leuk als het eenmaal een beetje lukt. Was hij erg streng of valt het mee? Heel streng. Had je wel verwacht, toch? Ja, toch. Waarom ben je gestopt? Had je zoiets van, laat me nu maar los, ik red me wel? Nee hoor, ik ben niet gestopt. Het was gewoon zo, als ik wat wilde leren of als ik ergens niet uitkwam, dan ging ik naar Marcel toe. En op een gegeven moment kom ik steeds meer wel zelf uit de dingen. En, dat is wel leuk, hè? Aldoende leert men natuurlijk. Ja, zo is het. En het is gewoon zo gelopen zoals het nu is. En het komt vast wel weer een tijd dat ik wat vaker zijn hulp nodig heb. En dan kan ik bellen. Hartstikke mooi. Jullie gaan met z'n tweeën nummer doen. Welke? We gaan 7 Shades of Blue spelen. Live in Noordwien. Hold you now and listen to you breathe. It's like the ocean sounds whispering through the trees. In the hollow of your shoulder, there's a tight pull of my tears, where the waves came crashing over and the shoreline disappears.
baby, close your eyes. Stay back there with me to where the falls first shines. Green flashlights from the sea, and our nets were full of soft shells, and our hearts were free from toil. We made love on a kitchen table till the water reached a boil. We hold it all for a little while, don't we? Kiss the dice, taste the rain like little knives upon our tongues. We can do no wrong when the lights go on and the music plays, and we take the stage like we own the place, as if time were cheap and the night forever young. So let them turn my soul 7 shades of blue, and with the ocean's roar I will wave to you, and the birds will sing my laughter, and the whales will steal my song. I'll be okay forever after, and the world will get along. We hold it all for a little while, don't we? Kiss the dice, take the rain like little knives upon our tongues. We can do no wrong when the lights go on and the music plays, and we take the stage like we own the place, as if time were cheap and the night forever young. Wauw. Hoe vaak gaan we oefenen? Heel vaak. Ja, ja. Oh, dit wie wel noemen wat je hem vaker mee bij te spelen gaat? Ja, dit hebben we wel vaker samengespeeld. Nou ja, een aantal jaar geleden. Maar gewoon thuis. En afgelopen maandag was ik even bij Marcel. Toen speelden we het 1 keer. En toen zei Marcel, nou, ik zie het wel zitten. Dus, nou ja. Hartstikke mooi. Dankjewel. Super. Kom zo weer bij je terug. Anna Linde is een onderdeel van een festival komende snijn. Dat is net alleen in Drachten trouwens, als het door Friesland hast. Maar ook in Snits. Maar we hadden even hoe de Drachter editie. Zij spelen dan in de huiskamer van Mariana. Oké, en hast alles al vol uitverkocht? Hoe zit het? Nou, iedereen mag vrij binnenkomen. Ja, dus ja. we wist wel wat er gebeuren gaat. Ja, doe dat vaker, huiskamerconcerten? Nee, het is de eerste keer. Maar ik lees het in de krant en ik denk, dat is krijg wat voor mij. Dus kom maar op. Het hoes maar hier. Ja, open huis. En Histerijk, hast je haar uitkeersen? Of wie dat organisatie die ervan die? Dat heeft zij bedacht. Ja. Dus, hoe werkt het dat? Wie de jouwst die op mij een adres? Ja, er zijn mensen die huiskamers kunnen zich allemaal aanmelden. En artiesten ook. En op een gegeven moment gaan wij kijken van, als je een heel klein huisje hebt, dan kun je niet een hele band neerzetten. Nee. Dan doe je singer-songwriter bijvoorbeeld. Of zo gaan we een beetje matchen, kijken wat een beetje bij elkaar past. En wij dachten, nou ja, volgens mij is dat ook helemaal zo dat dit al een perfecte match is. Made in heaven, dacht ik zo. Dus, ja, dit is fantastisch. Ja, absoluut. We doen met z'n drieën. Dus Maaike en ook Suus, die
organiseren het voor de dragste editie in de Sneek is het ook. En mensen kunnen op de fiets overal kijken. En ga zeker ook bij Anne Linde kijken, zou ik zeggen. Dat is super tof. Ja. Straks meer informatie over. Hoe zit het dan qua... je moet wat muzikanten hebben, je moet locaties hebben. Is dat wat in verhouding? Ja, toevallig wel. Hiermee krijg ik nog weer in de auto in het hebben. Er zijn 26 hoeskamers die zich opgesteld hebben. En er zijn 26 artiesten. Dat is ongelooflijk. Ja, perfect. Ja. En al je drachten muzikanten? Alle keer drachten van omgeving, maar er zijn alle keer wel een link met drachten sowieso. Ja. Ja, wie dat een criterium, maar wie dat gewoon puur toeval? Nee, dat is de criterium inderdaad. Ja. Maar wel in de buurt. Maar wil dit voor de eerste keer houden in drachten? Ja, wij doen dit voor de eerste keer en het is ook de eerste keer, ja. Organiseren, joh. Ja, spannend. Ik kan me voorstellen. Maar goed, je hebt wel fantastische muzikanten in dit geval. Ja, Marcel mij wel meekomen, denk ik, of niet? Ja, wat mij betreft wel, ja. Gezellig. Hoe meer ziel, hoe meer vreugd. Dus, het Huiskamerconcertprincipe kennen we natuurlijk al heel lang. Maar er is echt zoiets van, dit is wel eens een mooie aanleiding om het dus uit te proberen. Is het zo simpel? Ja, en ik vind het gewoon een heel mooi initiatief. Hè? Want het gaat er om dat mensen laagdrempelig over de drempel komen. Dus ik denk van, nou, kom maar op. Ja. Hoe het werkt, ik even straks nog alleen bespreken. Wat ik wil is daarna de dame daar, die we kijken alleen met Marcel, maar nou weer een solo noemen we het een Had je dan een set al clear of al in de holle wat speling is versnijden of just dat wel? Nou, ik zie het wel en ik ga met de mensen overleggen, denk ik. Dat kan mooi in zijn huiskamer. Dus als ze iets Nederlands willen horen, kan ik wat Nederlands spelen. Als ik iets Engels wil spelen, dan kan ik dat doen. Was dat dus hoor? Want er kan natuurlijk een vraag komen dat ik dat nummer ga ik al heel lang net mee spelen. Nou ja, ik geef ze natuurlijk wel de keuze uit een aantal nummers waar ik zelf zit. Je stuurt het wel een beetje. Ja, zeker, tuurlijk. Nee, want Marcel zei, ik ben geen muzikant, maar wel terecht, want het kan ook heel eng zijn. Want er zit niks tussen, hè? Geen podium, geen licht, helemaal niks. Je zit letterlijk bij iemand in de huiskamer. Ja, maar wat dat betreft sta ik er heel relaxed in. Want als ik dan een foutje maak, dan neemt niemand het me kwalijk. En als je op een ontzettend groot podium staat met duizenden mensen voor je, kan het anders zijn. Dus. Ja, grappig. Ja. Nee, precies omgekeerd geredeneerd. Dat is heel goed voor jou. Zonder wanneer en hoe, dat komt allemaal nog wel. Maar welk nummer ga je nu doen? Ik ga speciaal voor mijn Surinaamse vriendin Janice een Surinaams liedje zingen dat zij mij heeft geleerd. Dus dit zal ook bekeken worden in Mungo. Wauw. Goh, we beginnen de grenzen hoor. Kaapstad, Mongo, live in Oorwin. Als je gaat, denk niet dat ik je vergeet. En als je gaat, weet dat ik begreep hoe je leed. Ik zal je missen, een leven lang. Als je gaat, doe je dan voorzichtig. Te je kota bra, no denki, no furgitio. Te je kota bra, mi sabi pa you ben kot na insane. No miss you, her mi libi, ti libi lusuyu, akananga koni. Safri kona yanda sei, safri kona gado sei. Dungru futera me begi you no frede gade lukuyu gado sabi zachtjes ga je naar de overkant zachtjes met een laatste zucht. Je kan nu echt jezelf zijn, zonder angst en zonder pijn. God waakt over jou, laat nu los. Aleti voor jou ati sajari uabra. Dankjewel.
Wauw. Ik moet eerlijk zeggen, in april week al onder de indruk van die talent, maar de bewiste Sjoerd weg. Fantastisch, wat een stem. Was dit een bestaand liedje of heb je het stiekem toch aangedurfd om een eigen liedje te doen? Nou, dit heeft een kleine introductie, maar dan eigenlijk achteraf nodig. Ik werkte daar op een basisschool. En, Suriname? Ja, in Suriname, voor 2 weken lang. Om daar te leren van de cultuur en hoe daar lesgegeven werd. En ik was gekoppeld aan juffrouw Janice. En zij gaf die groep les en ik mocht er 2 weken bij zijn. En samen dingen doen. En op een gegeven moment kreeg ze een telefoontje. En toen ging ze huilend het klaslokaal uit. En ik wist niet wat er aan de hand was, maar ik moest natuurlijk bij die kinderen blijven. En later hoorde ik dat haar nicht zomaar was overleden. Hartstikke jong nog, heel, heel sneu. En een aantal dagen later, toen ze weer op school kwam, toen vroeg ze mij of ik mijn gitaar mee kon nemen. Want ze wilde graag een liedje filmen, zodat ze dat kon laten zien aan haar familie. En toen kwam ze met een tekstje aan en toen binnen 20 minuutjes hadden we de akkoordjes erbij. En toen ging zij dat liedje zingen en ik spelen. Maar het is volgens mij wel een bestaande tekst uit de musical De Koningin van Suriname. Of Paramaribo. Wat een verhaal. Bijzonder verhaal. Ja. Ik vind het bijzonder dat je het vanmiddag hebt gespeeld hier. Dankjewel. Ja, jullie ook bedankt natuurlijk dat ik mocht komen. En zit het vast in je repertoire? Zondagmiddag kunnen ze dit verwachten? Of kunnen ze het aanvragen? Dit kunnen ze zeker aanvragen. Ja, zeker. Ja hoor. Er komt vast vragen over. Dankjewel. Zondagmiddag straks, net waan, praten we nog even over hoe laat. Want je gaat 3 verschillende keren optreden, geloof ik? Ja, 3 keer een half uur. Ja. Hoe laat en wanneer komt straks dan wel? Dankjewel, Anna, Linde. Zo, daar ga ik wel weer. Ik denk er te veel over na. Laat maar. Dat is Marcel de Groot, voor mij een stuk simpeler. Over verwarring gesproken. Door breng je dus in verhaal. Je zei het al even, kleine liedjes. Ja. Zijn het allemaal nieuwe liedjes die je dan schrijft? Of is het een soort verzameling? Nou, ik weet niet precies hoeveel, een stuk of 10 nieuwe liedjes geschreven voor het programma. En ik doe wat liedjes uit het vorige programma, Held, wat je al noemde. En nog wat stokoude dingen. Ja. Hoe doe je dat, zo'n samenstelling van dat soort liedjes? Is dat een beetje op gevoel of haal je daar iemand bij, een regisseur of zo? Natuurlijk, ik had die titel Door en dan met een idee waar ik dat programma over wilde schrijven. En daar zoek ik dan inderdaad in mijn repertoire in eerste instantie liedjes bij die daarbij aansluiten. Ik schrijf liedjes in die sfeer, zoek er wat oude liedjes bij en ik heb 1 liedje laten schrijven. Ja. Door, welk verhaal probeer je te vertellen? Nou ja, het is vrij simpel hoor. Het verhaal van ouder worden en dat je lichaam uit elkaar valt, maar je toch door moet. Ja. Een beetje zo. Oh jee. Ja, amper. Je bent op een leeftijd aangekomen dat je daarover nagedenkt? Nou, over nagedenken. Ik word er gewoon dagelijks mee geconfronteerd. Oeps. Ja, precies. Dus ik heb een setlist op de grond liggen, maar dat is totaal zinloos, want ik heb mijn bril niet bij me. Dus dat soort dingetjes, weet je wel. En ondertussen zie je ook de wereld een beetje polariseren. Daar heb ik het. Scherpe tijden. En passant ook nog een beetje over, ja. Nou, ik heb vandaag voor het eerst in mijn leven mijn leesbril opgehaald net. Ja. Ja, serieus. Dus ik kan met je meepraten inmiddels. Snel als je eerste haring eten en zo. Oh god, ja. Welk nummer ga je doen? De tekst is geschreven door mijn vader. Het heet, hoe heet het ook alweer? Marcel de Groot. Hoe heet het ook alweer? Wat deed ik ook alweer? Wat moest ik ook weer doen hier boven aan de trap? Hoe heet het ook alweer? Wat deed ik ook alweer? Waarom ging ik ook weer met de trein mee? Was het weer een vreemd gevoel van heimwee? Dat zijn zo van die dingen die ik eigenlijk niet meer snap. Het gebeurt de laatste tijd steeds vaker, dat ik dingen doe waarbij ik denk en toen. Zo stond ik boven in de gang een tijd te staren naar het behang, omdat ik zeker wist dat ik daar iets moest doen. Dan kom je lachend naast me staan en zegt, zullen we naar beneden gaan? Dan ga ik lachen met je mee, maar van binnen ben ik best een beetje bang. Ik wil niet dat je anders met me omgaat. Het is een fase en die gaat wel weer voorbij. Ik ben nog steeds dezelfde man en je weet dat ik nog alles kan, al gaat alles wat langzamer bij mij.
Dan kom je lachend bij me staan en zegt, doe jij maar kalm aan. Ik zal altijd van je houden, lief, zelfs als je helemaal niets meer kan. We maken het niet erger dan het is, hoewel ik me af en toe misschien vergis. Maar liefste, voor ik het voorgoed vergeet, schrijf op een papiertje nog even hoe je heet. Ach, hoe heet het ook alweer? Wat deed ik ook alweer? Wat moest ik ook weer doen hier boven in de trap? Hoe heet het ook alweer? Wat deed ik ook alweer? Waarom ging ik ook weer met de trein mee? Was het weer een vreemd gevoel van heimwee? Dat zijn zo van die dingen. Dat zijn zo van die dingen. Van die, nou ja, je weet wel, van die dingen. Ach, hoe heet het ook alweer? Marcel de Groot, Sinan was zeker net via 15 december eerder in Friends in de Kornbus. Dan zal hij together met zijn compaanse ben bij hun twaan dus de voorstelling door van je spelen. Ik neem aan dat er nog wel wat kaarten binnen misschien. Ja, misschien wel. Vast wel, ja, want ik moest even niet. Dankjewel. Het was, ik vond het heel erg leuk om jou als gast te hebben. Dankjewel. Anna Linda, we praten straks nog alleen over het komende jaar en over de 10 van komende snij. Maar dat doen we nee het nijs. Waar verzin het nevensdij dit hier een volslijn optuurde kriesbeer? Dus mijn ballen, jochjes, slingers en een piek. Dien heid, omdat hij de hele badkamer verbouwd had. Dien boervrouw, omdat ze mijn tomatensop kwam toen zo ziek wist. Of die Suske. Nee. Omdat ze die zakboet geholpen had met de verhuizing. Jouw complete kriesbeer cadeau. Van Moornau bij Omroep Friesland. Stuur eens nou die nominatie en verhaal op omroepfriesland.nl/kriesbeer. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Aldi heeft alles in huis voor een schitterend feest voor iedereen. Van ontbijt tot brunch, van borrel tot gourmet of uitgebreid diner. Geniet bijvoorbeeld van Prestige, ons speciale assortiment voor de feestdagen. Zoals een Italiaanse vleeswarenschotel, 150 gram voor maar €3,69. Of vijgen- of dadelbrood, 200 gram voor maar €1,89. Altijd voordeel, feest voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Nu in Nederland, The Addams Family. De musical-sensatie van het jaar. Spectaculair, geestig, een live orkest en een absolute sterrencast. Pia Douwes, Johnny Kraaikamp en Tony Neef schitteren in een ongeëvenaard decor. Van 17 januari tot en met 3 februari te zien in Martini Plaza Groningen. Reserveer op martiniplaza.nl. Jij shopt het, jouw kerstversiering. Bij Quantum krijg je jouw kerstaankopen nu terug als shoptegoed. Hoe meer je koopt, hoe groter je voordeel. Quantum, daar woon je beter van. Bekend modejournalist Fiona Hering kon zich niet beheersen tijdens het beoordelen van de nieuwe Mazzucchelli-collectie van Specsavers. Ja, waar moet ik beginnen? Het is eigenlijk ontzettend cool. Echt de finishing touch voor je look. Nu een stijlvolle Mazzucchelli-bril zonder bijbetaling. Want wij verdubbelen uw brillenvergoeding. Kom nu naar Specsavers. Optrekken en afremmen met 1 pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij.
Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS Journaal. Een man uit Gelderland die een aanslag wilde plegen op moslims moet 3 jaar de cel in. Hij is veroordeeld voor het voorbereiden van moord met een terroristisch oogmerk. De 44-jarige man is in het voorjaar opgepakt. In het huis in Doornenburg, waar hij met zijn ouders woonde, werden alarmpistolen en honderden kogels gevonden. Ook probeerde hij nog een pistool te kopen. In chatgesprekken zei hij dat hij moslims wilde vermoorden of linkse personen als Volkert van der Graaf en Sylvana Simons. Verder zocht hij naar instructies om een bom te maken. Er is veel mis bij Nederlandse varkenshouderijen, zegt Animal Rights. De actiegroep heeft een medewerker undercover beelden laten maken bij stallen in Gelderland en Brabant. Daarop is onder meer te zien dat birretjes in kratten worden gegooid en dat er zeugen rondlopen met vervormde hoeven en verwondingen. Een van de gefilmde varkenshouders zegt tegen de NOS dat de beweringen van Animal Rights niet kloppen en dat er juist goed voor de dieren wordt gezorgd. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit bestudeert de beelden van mishandelde varkens. Gevangenen in Sittard mogen hun cel niet uit omdat de stroom in de gevangenis De Geerhorst vanochtend is uitgevallen. Ondanks de inzet van een noodaggregaat werken onder meer bewakingscamera's, brandmelders en andere beveiligingsapparatuur nog niet goed. De ongeveer 300 gedetineerden in Sittard mogen daarom niet naar de bibliotheek of dagbesteding en ook kunnen ze geen bezoek ontvangen. De transfer van Ajaxiet Frenkie de Jong naar Paris Saint-Germain is nog niet rond. Dat zegt de Jongs zaakwaarnemer in reactie op een bericht in de Telegraaf dat de 21-jarige middenvelder naar Frankrijk vertrekt. De Jong zelf zei vanmiddag vlak voor een training dat hij het niet zou kunnen maken om nu al een beslissing te nemen. Het weer. Vanmiddag gaat het vanuit het westen overal regenen. Het is een graad of 12. Vanavond klaart het op, maar er blijft kans op buien, soms met hagel en onweer. Het waait stevig. In het weekend blijft het wisselvallig en vrij zacht. Ook waait het nog altijd flink. Dit was het NOS Journaal. Als is het tweede oorlog van Noorden weer live op deze vredemiddag. Onderhoor met Jason Carlson. Dat klinkt heel internationaal, is ik de bedoeling. Maar hij komt uit Friesland bij. Jacob Seuninga, die klinkt Friesk en die is Friesk. Straks dit alles en nog volle meer. Kun je een cv-ketel wel vervangen door een warmtepomp? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Zijn dit soort dingen, is het failliet van de Nederlandse samenleving? Nee, dat is heel quattro de bocht, dus nou zei de auto. Maar wat smiet het op? Het maakt net zo wezen dat zij dan alleen nog voor de kosten opdraaien. Dus dan maakt er wel een subsidie nou, bij? Nee. Ja, misschien zijn Nederlanders daar gevoelig voor, maar ik net. En misschien binnen de najdelen wel groter dan de voordelen. Het Nijsforum. Dat lijkt het nergens op. Snijn in Bureau de Vries. Maar dat is mijn mening. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Optrekken en afremmen met 1 pedaal? Rijden met ProPilot? Automatisch inparkeren? Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede oordeel van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We straks optreden hier nog van de Wallen, Jacobus Seuninga en meneer Carlson. Dat klinkt heel internationaal, dat is ook wel de bedoeling. Zijn ambitie had er echt wel degelijk, maar hij komt uiteindelijk uit Jester Littenswijk. Maar ik praat nog even gauw met Anne Linde, want die had natuurlijk die optreden met Marcel de Groot. Die zal dus snijden op dit festival. Ik liet even de meesten die er beeld bij haar zien, werd het omgekeerd muziek bij de buren. Eerst even naar Marcel de Groot. Wat fantastisch dat is de les van hem horen. Hartstikke wat leuk dat hij van Mickey bij weer. Ja, ik vind het ook superleuk. En ik vind het ook een grote eer dat we een nummer samen mochten doen. Vond ik echt heel erg leuk. Hij staat jij erin? Nee, ik heb nog niet eerder met hem opgetreden. Wauw.
Ja. Ja, prachtig man. Hey, druk door dus met die muziek. Carrière, mag ik het zo zeggen? Ja, zo mag je het zeggen. Dat carrière in wording. Ja. Wat is het niet Haast plan? Nou, geen concrete plannen, maar gewoon doorgaan zoals ik nu bezig ben. Op verschillende plekken optreden, vooral beter worden. Meer repertoire creëren en zo rustig aan proberen steeds hoger op te komen. En hast het idee dat er ooit zo'n moment komt, dat stek die eigen vestjes dwars erdoor? Ja, tuurlijk. Ja, dat komt wel, maar dat moet groeien. En ik denk dat als het moment daar is, dat ik het vanzelf voel. Echt een gevoelsmatig ding, hè? Dus maar even een goed feel, hè? Ja, zo is het. Ja. En je moet over een bepaald punt heen stappen. Omdat voor sommige dingen schaam je je misschien wel. Want je geeft je natuurlijk heel erg bloot. Dus dat zijn allemaal dingen waar je zelf aan toe moet zijn voordat je het gaat doen. Wat wel grappig weer, Marcel de Groot zei. Het is best eng zo'n huiskamerconcert. Dus hij zei nee, zo'n groot podium, dat vind ik juist eng. Nou, dat zei ik niet. Nee hoor. Ik zei dat zo'n huiskamerconcert vind ik niet eng. Omdat je kunt natuurlijk wel foutjes maken. Maar zo'n groot podium, dat is meer exciting, zeg maar. Als je daar een fout maakt, is het voor mijn gevoel veel erger. Maar ik zeg niet dat ik dat enger vind. Oké, ik heb verkeerde woord. Sorry. Hartstikke mooi. En Snijns is er bij die bovrouw. Ja. Hij moet even kennis maken of net? Ja, nou correct. Ja. Hoe je dat bedenkt? Want toen krijg je, dan had hij opjong. En dan krijg je de locatie. En dan krijg je een artiesten. Filmpjes opzag van YouTube of wat dan ook? Ja, op het moment dat ik Annelinde inderdaad matched kreeg, toen weer Annelinde in Amerika dus. En toen heb ik later de Janners, toen we thuis weer een haak even opzag natuurlijk, ja. En is het helemaal de muziek die je leuk vindt? Ja, ik werd er heel blij mee, ja, absoluut. En ik het jet helemaal, ja. Het raakt me, vond ik mooi, ja. Krijg je nog wel eens in binnen de zin van, hartstikke wat oors of net? Dat ik denk... Nee, maar dat je een locatie had, een hoes-eigenaar. En die zei, nou, hij maakt nog een oorartiest. Want deze vind ik net leuk. Nee, ik moet even een gravie, hè. Want we zijn helemaal in de voorbereiding van 9 december. Ja. Maar, nee, net dat ik zou weten. Nee, het kan dat het een mismatch is. Oh, zo, nee. Nee, het is wel bizar eigenlijk. Wij gaan ze met en wij denken van, nou, dat is een gouden match. Maar dat nou, is dat ik bij iedereen. En wat is het? Op een eerste indruk of zo wat heen? Of kan mensen een beetje mooi aan wat ze leuk vinden? Ze kunnen aangeven wat ze leuk vinden. Hè? Eentje willen bijvoorbeeld geen rap of wat dan ook. Maar nee, precies. Dat kunnen ze aangeven. Dan wordt het wat anders bijvoorbeeld. Binnen wat we hebben proberen we goed te matchen. En misschien hebben we volgend jaar nog een plekje. Want dit is wel een vette band trouwens die daar staat. Ja, dat is te gek, hè? Ja. Lijkt me wel tof. Gaan we voor jullie regelen? Ja, lijkt me tof. Ja. Geregeld bij deze. Ja, tof. Alles uit Zuid-Afrika. Hey, wat is het idee erachter? Ja, natuurlijk huiskamer, concerten, maar muziek dicht bij de mensen brengen? Nou, met name ook mensen bij mensen brengen voornamelijk. Want tegenwoordig heb je WhatsApp-groepjes en dat soort dingen allemaal. Dat je met elkaar op die manier in contact bent. En nu kom je ook echt bij elkaar over de vloer weer. De buren komen bij elkaar over de vloer. En je krijgt een fantastisch optreden van een artiest. Nou ja, bijvoorbeeld Annelinde of Sephora of Tols daar van Beieren. echt te veel om op te noemen. Dat is gewoon super tof. Om je hebt een huiskamer te hebben, toch? Ja. De line-up is geweldig. Er zitten fantastische artiesten bij. We kunnen ze onmogelijk allemaal noemen. Maar hoe laat begint het? Hoe laat begint het? De opening is om 12:30 in het oudste huis van Drachten, op Oudeweg 208A. En daarna zijn de optredens van 1 uur tot 6 uur. Ja. Er is wel een site, neem ik aan, waar mensen de adressen vinden kennen met de artiesten? Jazeker, www.drachten.muziekbijdeburen.nl. Ja. Goed, en dan is dus een keuzemeidje. 3 keer... Ja, is mij 3 keer spelen. Ja. We hopen dat ze wat verschillende noemers door. Ja, dat hoop ik. Maar daar komen we vast wel uit. Ja. We nemen net de bord, maar even een keer. Waar zit je hem? Waar moet ze wezen van Annelinde? SH de Rooshof nummer 14 in Drachten. Ja, het zit op Loppersaan. Iedereen is welkom. Ja, dat vind ik mooi. Leuk initiatief. Ging er vooral mee terug. Succes. Kom maar naar Snijn. Dankjewel. En tot de volgende keer in de studio. Dat gaan we zeker doen. Je bent bij deze uitgenodigd. Goed, dames en heren. Muziek bij de buren. Sjog even op een site. Ex-Snits is een van de plakken die er om mij doet. Maar in dit geval Joet even Dracht. Succes. Dankjewel. Hartstikke mooi. Goed, waar wit? Bij De Wallen Takkenmeer. What's the song you're gonna play? The next one we're gonna play is Hush. It's a little one for the ladies. For the ladies. Altijd goed. De Wallen! I couldn't hear but no that you move so sweet. May I ask how old you are? You must be new to this place. Lips so sweet, age up and swear. Here, take my number, I got time to spare for later on. Afternoon delight.
Doesn't need to know. De Gergerband, straks nog hier nummer. One Song to Go, later on in deze Alling van Noorderwind Live. Daar is er nog dan Jan Kobus Zeunega te gast gaan. Heb ik een van de topgasten vond ik op het 5 mei. Bevrijdingsfestival bij u op het podium met groot succes. Prodemeesken, maar het leven gaat door, de plannen gaan door en de clips gaan door. Want dat is een clip uit. Ja, dat klopt. Ja. Over China. Zijn we nog geweest. Ja. En met het vliegtuig vlogen we onbevreesd. Ja. Nou, dat is mooi. Ja, dat dacht ik. Kees in het Chinees. Kees in het Chinees, ja. Ik speel op derde Keesdag in altijd een uitverkocht Tivoli Vredenburg. Is derde Keesdag, dus dat is de dag na tweede kerstdag. En het thema is Kees in het Chinees dit keer. Dus ik werd gevraagd om een nummer over daarvoor te schrijven. Heb ik China, zoet, zuur en mals knapperig geschreven. Dat is lekker mooi. We draaien de clip straks nog even. En je ze met live doen? Of Ik ga hem daar live spelen. Ik speel nu akoestisch, maar daar in met het volle geluid. Nou, en voor mij draaien we de clip en dat noem ik nog even. Dus bij deze. Hey, even toch, ik ben er net een hele grote fan van, maar even waarom je in 2018 dit mooi hier?
Was het al wat op 3 gezet, 2008? Voor muzikaal bedoel je? Nou ja, je leven. Was het een mooi jaar? Was het wel waard, Jan Kobus? Nou, daar gaan we eens even diep over nadenken. Straks op terugkomen. Bij het volgende interview zal ik een... was het mooi muzikaal jaar? Ja, toch? Ja, wel heel gevarieerd. Van alles. Van met band en met solo, maf. Heel serieus. Dus van alles. Dat vind je het leukst? Afwisselen? Dat is wel heel leuk, die afwisseling juist. Ja. Vergt wat meer oefening, want je moet op meer dingen concentreren. Maar het is wel heel leuk. Het is nu weer maf. En vorige week stond ik nog met heel serieuze liedjes ergens te spelen. Dus dat is wel leuk. Goed. Welk nummer je gaat hem doen nu? Ik begin maar met China. Ja? Ja, dan komen we straks in de kerst weer. Oké. Jan Kobus Senninga! Oké. China, China, ik ben er ooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China. En dat is geen misverstand, want China ligt in het ver buitenland. Laat mij uw reisleider zijn voor dit land. Mijn eerste tip is nuttig en praktisch van belang. Geef ze in godsnaam niet allemaal een hand. Er zijn gewoon te veel, u blijft aan de gang. In China, China, ik ben er ooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China. En dat is geen misverstand, want China ligt in het verre buitenland. Een ander heikel punt is die ellenlange muur. Dat is wat ze noemen een mooi stukje cultuur. Maar lopen maar niet langs, dat wordt een martelgang. Hij is gewoon te lang, u blijft aan de gang. In China, China, ik ben er ooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China. Dat is geen misverstand, want China ligt in het verre buitenland. Alles met 4 poten verdwijnt in het maal. Behalve de tafel, maar dat lijkt mij normaal. En alles wat vliegt, gaat er ook wel in. Behalve het vliegtuig, daar zit je zelf in. In China, China, ik ben er ooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China. En dat is geen misverstand, want China ligt in het verre buitenland. China, China, ik ben er ooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China. En dat is geen misverstand, want China ligt in het verre buitenland. Een schetenruiker werkt in dit verre land. Een panda die eet bamboe, zelfs in het buitenland. Rijst bij de thee, waar ben ik toch beland? Ik sluit dit lied nu af, ben terug in Nederland. Nu mag ik klappen. Dank u. We draaien straks de clip ik nog. Jerry met noemer ik nog even hoe dit uit de studiokamer is. En hij zal daar nog een nummer doen. Maaike. Ja, dit is Jan Kobus Senninga, hè? Ja, nog niet dood, hè? Stiet er op zijn shirt. En vooral houden zo, successen. Still alive, hè? Still alive. Ja, en kicking. En lees dat maar eens uit door de mensen hier uit Zuid-Afrika, hè? Ja, ik ga straks with you guys, we go to the toilet, right? After this performance. Oké, perfect. Gaan we nou doen? Nog een tweede... Wat zei ze nou? Ja, ik wilde even rectificeren. Of tenminste, even duidelijk maken. Even de context. Wij gaan gescheiden toilet hier. Ja. Nee, oh god, wat is ik nou? Ik heb dit ding aan knip. Kloot net, hè? Oké, dan moet je even de context eromheen. Ja. Nee, vorige keer hebben we ze op ik vind het context, dat kan niet zeggen. Ja, op de pot met Loes. Hè? Wist nog? Ja, oké. Ja, ik vond me kijken net goed, maar vrij. Maar er komt de 12e aflevering al op de pot met deze jongens. Dus deze 4 jongens gingen op in je wc. En ik de nest. Okay. En dan ging ze interviewen. En dan ging ze wat moois en moois en op YouTube zetten. Flikkert wel je online. Komt wel goed. Nice, die zit Klaske, alles wat bij dat komt staan. Even een reclamemeidje ergens voor? Ja. Ik kom aan even een reclamemeidje via onze singer-songwriting sessie voor T.S. Dianne. Oké, mij straks vertellen. En Nice die, en dat vind ik heel erg leuk, Willy Boonstra. En Willy ken ik al heel lang. Hoi. Grutter en die. Hoi. Ooit heb ik al kennelijk, dankzij Erwin Nijhoff, is dat mee op een paard vanwege de fanclub. Maar daarna kwam er autocross en Blaja. Ze wilden krijgen een app, dat ik dan op een fiets zit, met mijn dikke burg.
En dan app ik ben bij Holver. Kom even daar voor een bakje. Maar ja, meestal ben ik al zakkenpot. Ik denk, ik moet nooit trof iets. Woens val ik om. Ja, juist. En dan haast het zwet in het pak steen. En dan word je niet in de hoes aan. Nee, hè? Wel mooi, de warke trouwens. Ja, leuk hè? Azenhoven aan zee, jongen. Oh, komt helemaal goed. Wat vond je van het keuzewerk wat er nou zit? Ik had het nog net in het echt, jongen. Maar ik vind dat wel weer een selfie-kanon, denk ik. Dat denk ik ook wel, ja. Ja, dat gaat gebeuren, denk ik, ja. Had je leuke mikjes, hè? Ja, ik machtig. Vooral die man van de Walm. Zullen we nog een nummer doen? Ja, wist. Okay, guys. Are you ready for the toilet and Mike? Yeah, we're very ready for the toilet. Most of them die. Oh. But what's the song you're gonna play? The song we're gonna play is Cracker Jack. This one is having a... This is probably the last song you're ever gonna play. Yeah, probably. If everything goes well. Michael looks so nice, but... De Wallen live in Honolulu! Everybody's going down to town in just another day, another day, another day. Come on, baby, rock and roll. I'll make you dance now. I'll make you shake, buddy. I'll make your mama say, ooh, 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 ooh. Make you dance now. I'll make you shake, buddy. I'll make your mama say, ooh, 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 ooh. Chat, really wanna do is see shade. Everybody's going down to town in just another day, another day, another day. Come on, baby, rock and roll. I'll make you dance now. I'll make you shake, honey. I'll make your mama say, ooh, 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 ooh. Make you dance now. I'll make you shake, buddy. I'll make your mama say. Thank you, guys. Hope to see you again. Have a good tour. And good luck with Mike on the toilet. Goed.
Dat belooft nog wat. Zometeen op hun site De Wallen. Dat is de band uit Kaapstad, Zuid-Afrika. Dus ze zijn on tour en werd precies spelen. We beginnen op net, Thijs. Vliegen hier wie dit de nummer joggentje. En dit wie de nummer 15. Maar hoe met de lijst van 2018 eruit zijn? De 100 grootste Frieske hits. In de goede volgorde. En die volgorde, die bepaalt sto. Jou is 10 top 5 op friesketop100.nl. Stem Audi's Draaihout en maak je kans op de originele Frieske Top 100 Jukebox. De Frieske Top 100. Stem nou, friesketop100.nl. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Du kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Goede zorg is belangrijk voor jezelf en voor de mensen om je heen. Met onze zorgverzekeringen ben je verzekerd van goede zorg voor een scherpe prijs. En je regelt alles voor de hele familie eenvoudig online of in onze app. Alles voor elkaar noemen we dat. Kom langs in een van onze winkels of kies je zorgverzekering op unive.nl/zorg. Unive, daar plukt u de vruchten van. Haal voordelig sfeer in huis met Trekpleister. Nu 1 + 1 gratis op alle bolsjes, 6 en 8 uur steelichten. 1 + 1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Occasions in alle kleuren van de regenboog zonder je blauw te ergeren? Dat is via BOVAG.nl. De betrouwbare occasion site van BOVAG. Via BOVAG.nl. Zeker weten. Hi, ik ben Nora. Nora met een H. Ik heb de allerleukste fashion voor je. Van maat 36 tot en met 48. Ik heb elke week nieuwe items, dus ik blijf je verrassen. Goed nieuws toch met de feestdagen in zicht? Kom snel shoppen in een van mijn 50 winkels of kijk op nora.eu. Nora, met de H van... Hé, wat zie jij er leuk uit? IKEA bestaat 75 jaar en deelt uit. Maak kans op een compleet nieuwe woonkamer ter waarde van €5.000. Of een nieuwe keuken, slaapkamer of... Nou ja, een van de andere 1000 prijzen. Als IKEA Family lid speel je gratis mee. Ga naar ikea.nl/loterij. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als is terug mijn Noorderwien Live. Onder andere mijn optreden van Jason Carlson. Dat klinkt Ekkelsa internationaal, maar hij komt gewoon uit Jester Littens. Dit alles en nog veel meer. Straks, nou is het Nijs, met Dieter Sijens. De sluiting van de ijshockeyhal van Tialf op het Jereveen treft net alleen nog het eerste team van de Eunice Flyers. Het is ook een ramp voor alle jeugd-ijshockeyers en recreanten. PR-man en wethouder Cheval van den Bos van het jeugd-ijshockey is dan ook lulk dat die hal net jeder ompakt is. Ja, daar is heel lang mee gewacht. Ja. Ik kan moeilijk nu vingertjes gaan wijzen, maar ja, daar komt het eigenlijk wel op neer. Ja, dan had veel eerder iets mee moeten gebeuren. Het is jammer dat dat niet meteen met het grote Tialf, 400 meter baan is gebeurd. Maar ja, inderdaad, had veel eerder moeten gebeuren. Voor de Flyers is de ijshal op het Jereveen letterlijk van levensbelang. Als ze geen thuiswedstrijden houden kunnen, dreigen ze uit de competitie hellen te worden. De Flyers kunnen ook tijdelijk trainen en spelen in de Elfstedenhal in Ljouwert, maar dat is eens net een goed alternatief, zei voorzitter Henk Hoekstra. In Ljouwert had de ijsbaan maar een capaciteit van maximaal 1000 mensen. Dus we kunnen wel een keer een wedstrijd spelen, maar dat betekent al dat we inkomstenderving krijgen. Nou goed, en daar gaan wij mijn exploitatie met de mensen. Dus, ja. En dat jouwt echt een probleem. Ik ken dat als het langer wordt dan zeg maar in 2 weken, dan krijgen we echt een probleem op lange termijn. Bestuurders en aandeelhouders van sociale werkverzekering Capares praten van de middag over de toekomst. Gewoon gemeenten niet aandeelhouder binnen willen mogelijk ophouden met Capares en zelfs een eigen werkverzekering opzetten. Maar ze binden als koften net heel duidelijk oer ta frustratie van directeur Bonnema van Capares. Hij wil het bedrijf graag verder ontwikkelen, maar dat wil ze net. Bonnema wil dat er van de middag knopen teruggehakt worden. In een route uit te zetten voor de komende paar maanden, want dat hebben we ook echt niet meer een jaar hier als een jaar uit, dat moet in paar maanden duidelijk wijzen. En dan uiteindelijk ook hom of kuit, blauwe en zaakmeus doen. Of geen zaakmeus willen doen. En dan de consequenties accepteren. En die consequenties betekenen onder andere dat de gemeenten niet opstappen een oergangsvergoeding betalen moeten aan Capares. Dat kost het yield dan dus.
Een man uit Amstelveen die de skipper van een Urker viskersboot onzet had daar cocaïnesmokkel is door de rechtbank in Amsterdam veroordeeld tot tretjen en een heel jaar celstraf. De dik 250 kilo cocaïne waard Vlietnier ontdutsen doet het schip in de haven van Haanslaai. De mensen onboord van dat schip en een van de eigenaars kregen jeder al celstraffen tussen de 3 en de 6 jaar op lijn. De varmoon minder boten op de route van Lauwers-Eeg naar Schiermonnikoog vanwege de verwachte hege wetterstand vallen de tjinsten maas uit. De boot van Jelve manier naar Schiermonnikoog vaart net en de boot van Jelve-Alphen naar de Wal valt ek uit. Ja, dan het waar. De loft is beroen, er is geregeld ruim, er zit een stevige zuidwestelijke wind en het is record warm, 12 of 13 graden. Morgen dan hebben we buien en ook weer een hudde ontswarmige wind, dus 11 graden dan. En snijn is het ek al wie het waar, dan zit er ook weer een stormige wind en dan wordt het 10 graden. Steeds meer moeite met traplopen? Wilt u weer veilig uw trap op? Ga voor de veiligste oplossing naar mijntraplift.nl. Bekend modejournalist Fiona Hering kon zich niet beheersen tijdens het beoordelen van de nieuwe Mazzucchelli-collectie van Specsavers. Ja, waar moet ik beginnen? Het is eigenlijk ontzettend cool. Echt de finishing touch voor je look. Nu een stijlvolle Mazzucchelli-bril zonder bijbetaling. Want wij verdubbelen uw brillenvergoeding. Kom nu naar Specsavers. Een traplift van ThyssenKrupp. Bel gratis 0800 5003. Vind je ook dat de feestdagen vol cadeaus en gezelligheid niet lang genoeg kunnen duren? Wij ook niet. Daarom is het bij Phonehouse de hele maand december feest. Doe mee met ons online kerstspel en maak elke week kans op de gekke prijzen. Zoals een Samsung Smart TV. Met deze week als hoofdprijs een Samsung Galaxy S9. Doe jij elke week mee? Dan heb je bij Phonehouse gegarandeerd prijs. Ga naar phonehouse.nl/feestweken en speel mee. De mooiste geschenkverpakkingen van Dolf of Axe vind je bij Kruidvat. En met 200 spaarpunten krijg je €2 korting op sets vanaf €4,99. Oh, dat ruikt naar voordeel. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Sluit nu een KPN thuisabonnement af bij Phonehouse en krijg 1 jaar lang online gamen voor je PlayStation en een DualShock 4 controller cadeau. Ook maak je kans op een PlayStation 4. Kijk op phonehouse.nl/acties. Er is een nieuw kit in het premium autosegment. Waar status regeert. Waar luxe nooit optioneel is. Waar rijkcomfort zich kilometer na kilometer uitbetaalt. Een executive premium flagship model. Met één groot verschil. Bij Opel mag je het gewoon een dikke bak noemen. De Opel Insignia. Lease vanaf €459 per maand. Kijk hoe dik hij is op opel.nl. De Frieske Opel-dealers, Engelsma en Winia, Citon of Dynam, staan van jou klaar. Omroep Friesland, Noorderwierlei, wij willen de Fries. En we gaan lekker terug met Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Te volgen op radio, televisie en internet weet ik al nog weer helles naar de morgen bijvoorbeeld. En Ooskist moesten al nog wat beelden bij haar. Altijd naar youtube.com/Noorderwien gaan. We winnen tussen de 8 miljoen views in cijfers zit me net alles, maar dat vind ik wel een leuke mijlpaal. En zult er vooral op het alle live optredens van alle artiesten staan er intussen op. Dus we gaan op naar de 4.000, ze staan er zo. Ben al je getal, Jan Kobus? Ja, dat ben ik het al. Ja. Dat scherp inzicht in de zaak merken. Goed. Dominante administratie. Nou, ik ben hier weer, komen er weer 10 bij. Nou, hey, we gaan aan die clip draaien. Dat komt in ieder geval uit. 2009. Hast hij al wat vage plannen, hoor? Ja, of concreet zelfs? Eén ding concreet. Ik krijg nog een mooie benoeming in december. Maar ja, dat is nog even geheim. Maar dat krijg je nog wel over. Ik wil in ieder geval... Was je benoemd in de ridder van... Ja, zoiets denk ik. Van de Friese Terpen of zo. Ik weet niet precies. Ik wil nu weer eens een cd met alleen eigen materiaal. Ja, nee, de kost makkelijk komt net van me. Ja. Okay. Benoeming, waring. Nou, dat klinkt heel officieel. Komt er dan een burgemeester bij die op bezoek of niet? Geen idee. Nee? Hoe kom je erbij? Verder zeker nog niks over. We moeten die in de gaten horen. Ja, hou maar in de gaten. Ja, altijd. Is wel leuk op zich. Nou ja, ik heb de laatste jaren veel cd's met op muziek gezette gedichten, maar ik heb een hoop nieuw materiaal, dus ik wil een keer met eigen materiaal weer een cd maken. En nou ja. Dat wordt een soort van solo cd, wees dan muzikanten bij Vreugde? Dat zou best kennen, ik weet het eigenlijk. Wist dan maar wat uitkristalliseren? Dat barst er straks in één keer los en binnen een week weet ik het dan wat het wordt. Ja. En bands? Er zijn wel plannen voor bands, maar het komt er nog niet van, maar dat kan ook zo veranderen. Ja.
Het is al een beetje vaag nog, maar er gaat vast van alles. Ja, ik zei het net van niks. Vaag, een beetje gruttelijn. Ja, nee, er staan allerlei kleine dingetjes, maar voor de rest even afwachten. Ik heb de vakantie al gepland, dus ja. Ja, mooi. Tweede Christdag, wat ga je doen? Derde kerstdag. De derde keesdag. Ja. Daar ga ik onder andere ook zingen en maf doen. En ik weet niet of je überhaupt het fenomeen kent. Kees van Hond. Ja, daar is toch een act mee, toch? Hij is een beetje DJ, toch? Hij is DJ en, en hij één keer in de paar jaar is ook altijd op Seagate en op Lowlands. En Toen had je mij helemaal op Lowlands staan, toch? Ja, al 3 keer dacht ik. Ja, precies, ja. En dus vaag, wist ik het wel. En dat is altijd heel feestelijk. Het is ook een heel vaag feest, maar het is altijd volle bak uitverkocht. En, ja. Derde keesdag. Ja, derde kees, dus is dat 27e na de tweede kerstdag? Ja, net maar. Toch? Ja. Net is met... Ja, toch, hè? Ja, hij weet het wel. Ja, Jorrit het zei, dan is het klaar. Ja, goed, joh. Dat is in Tivoli. Tivoli Vredenburg, ja. Dus. En nu weten we ik ga spelen, zeker? Of had je nog meer vragen? Nee, ik had zo'n blik van, vertel maar. Over 2018 hebben. Was het wat concreets hoor? Nou, ik heb wel heel veel meningen, maar iedereen heeft tegenwoordig een mening. Ik vind het wel een beetje, ik might net zeggen, maar... Ja, het is allemaal zo extreem, is het niet? Ik merk een zekere vermoeidheid. Is niet de geel hesje, is wel zwart op bied. Iedereen brult maar en het wordt de bek af. Ik heb een grote bek, mijn woordman, maar ik ga steeds minder mening, ik je vertellen. Het was zo'n oude Griet die zei van, ik weet dat ik niets weet. Was het niet plaat? Hoe je het noemen was lang dat is een lied van een lid van de Kerstkapclub. Kijk, een mooi kerstlied inderdaad. Ik heb het ooit geschreven en later kwam het ook nog uit dat het echt bestond. Een club mannen komt in de herfst bij elkaar en dan gaan ze gezellig met z'n allen met de bijl het bos in en dan hakken ze een bos om. En later bleek het ook nog te bestaan. Goed. Blijven door de Jacob Zanga! En een applaus was... De blaadjes zijn al uitgevlogen, de zomer lijkt zo vreselijk lang geleden. Het goudgebekte pimpelmeisje vloog iets naar het zuiden. Het Siberisch knobbelkneutje komt eraan met veel vertier. Maar wat geeft mij het ultieme plezier? Nee, niet het knobbelkneutje, hoewel een lekker dier. Maar wat geeft hem het ultieme plezier? Niet het knobbelkneutje, hoewel een lekker dier. Maar wat dan? Nou, een boompje, gewoon een heel mooi boompje. Een boompje met balletjes en een pieken bovenop. Een boompje, gewoon een heel mooi boompje. Een boompje met balletjes en een pieken bovenop. Een pieken bovenop, ja, een pieken bovenop. Een boompje met balletjes en een pieken bovenop. Eerst ga ik de balletjes en de piek nog lekker poetsen. Zie ze glimmen als een eikel in de maneschijn. Leg ze weer heel voorzichtig in de zachte watjes. En nu nog een boompje, oh wat fijn. Oh wat fijn, ja, oh wat fijn. Nu nog een boompje voor dat fijne kerstfestijn. Daar komt de man van de Kerstkapclub gezellig tezamen voor een jaarlijkse verzetje. Ze gaan met z'n allen het bos in. Maar eerst halen ze natuurlijk hun pijltjes uit de schuur en dan gewoon lekker hakken met z'n allen in de vrije natuur. Want kerst is de tijd van het scoren van een boompje. Kappen en zagen, het hele bos moet om. Dus kerst is ook de tijd voor een extra vitamintje. Want jongens, het hele bos moet om. Het hele bos moet om, ja, het hele bos moet om. Jongens, het hele bos moet om. Kappen jongens, kappen. Kappen jongens, kappen. Kap het bos maar om. Van onderen! Kappen. Kap het bos maar om. Een heel mooi boompje arriveert uiteindelijk in de kamer. Ik tuig het op met balletjes en een pieken bovenop. Dan mag u komen kijken bij mijn wonderschone boompje. Komt allen tezamen en zing hardop uit volle borst. Een boompje, gewoon een heel mooi boompje. Een boompje met balletjes en een pieken bovenop. Een boompje, gewoon een heel mooi boompje. Een boompje met balletjes en een pieken bovenop. Een pieken bovenop, ja, een pieken bovenop. Een boompje met balletjes en een pieken bovenop. Een boompje, gewoon een heel mooi boompje. Een boompje met balletjes en een pieken bovenop. Een boompje, gewoon een heel mooi boompje. Een boompje met balletjes en een pieken bovenop. Een pieken bovenop, ja, een pieken bovenop. Een boompje met balletjes en een piek er bovenop.
Een fenomeen, zo neem ik hem. En hij is al heel lang onderwijs in zijn muziekcarrière. Hoe lang al, niet tussen? In 1980 had ik mijn eerste optreden. Ongelooflijk. Ja, straks 40 jaar bestaan. Ja. Ga je daar nog een feestje over vieren? Dat is pas 2020, hè? Ja, nou, dat is een hier. Nou, ik ben nog niet dood, maar je weet niet hoe snel het gaat, hè? Nee. Goed. Waar zijn we er nog wel? We draaien straks de clip nog even, die zijn niet tussen minuut. Derde Keesdag, maar natuurlijk is het derde Christdag. En dan is het feestje in Tivoli, Vredenburg in Utrecht. Ik vond het leuk dat het weer is. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer, ja, volgend jaar maar, hè? Oké. Had ik maar. Jacobus Seninga, prachtig. Ik hier naar een man die luistert naar de naam Jason Carlson. Prachtige naam. Ja, klopt. Waar had hij betaald? Ik? Ja, het is net mijn eigen naam, maar een soort Engelse variant ervan. Ja, leuk man. Nee, maar goed, dat werkt bij de muziek. Terwijl je soms een artiestennaam Del zetten. We gaan ik mee opzetten in de echte naam. Gewoon van Mickey negeren. Dan gaan we gewoon helemaal net zitten. Maar wie vertelt wel even het verhaal. Jester Littens, Jason Carlson. Dan mag je even vertellen hoe dat ging is. Ja, ik ben inderdaad in Jester Littens opgegroeid. Daarom ken ik Fries praten natuurlijk. Maar ik vind het toch interessanter om Engelstalige muziek te schreeuwen. Wist je er al lang met waren? Maar wist je in Jester Littens al thuis op een zolderkamer bezig? Ja, daar is het begonnen. Ja, klopt. Hier is 4 vriend, denk ik. Voor het eerst. Nou, dat is heel lang dus. Nee, valt wel mooi. Ja, klopt. Wat een verhaal. Ja. En het je werd net bij de Jester Littens ook? Nee, ik ben hier nou in Zwolle. Ja. In verband met de muziek of andere reden? Nee, meer in verband met het vinden van een leuke baan. Zeg maar. Dat is het, in het midden van het land wat makkelijker dan hier, vind ik. Even over de muziek, want hier 5, 6 lijn, nou, dat is zitten. Ik mijn keyboard trouwens, is sterk mee begonnen of net? Ja, het is begonnen met deze. Met deze zelfs? Het is mijn tweede keyboard, dat wel, maar ja. Oh, te gek man. En dan is lekker zitten te knoeien en te prutsen en dan gebeurt er iets. Ja, soms een melodielijn, soms een tekst. Ik heb ook wel eens dat ik dan gedichtjes schreeuw of zo, dat ik die dan op een melodielijn gooi. En dan komt er heel snel een vers uit. En dan zie ik eens het contact met een producer en dan komt er een tof nummer uit, zeg maar. Ja, precies. Nou goed, en dan komt er een beetje toch, zo'n heel mensen met thuis lekker onder de gong. En ja, die gaan dus in een band en in een coverbandje doen. Maar toen had dus blijkbaar echt wel een stap extra dienen om een producer te vregen, nummers te schreeuwen en dan weer de grote boze wereld in. Ja, ik merkte toch dat ik dat nodig hier, want ik vond alleen nog een keyboard, dat vond ik net genoeg. Ik wil graag een paar nummers maken met een stevige beat eronder. Dat ging nou net van, het wordt nou gewoon akoestisch. Maar old school, zonder beats. Dit is steeds maar de manier waarop ik de nummers schreeuw. En ja, dat is het. Welke producer werkt je mee? Ik heb deze nummers heb ik met een producer samenwerken uit Rotterdam, Tev Woods heet hij. Die heb ik wel geproduceerd voor Maan, van de Voice. En ja, daar heb ik eigenlijk een hele EP mee geproduceerd. Die komt ik nog uit binnenkort. Hoe werkt dat? Mailen, proberen, wacht je en maar hopen en dan in eerste tijd meneer ja? Nou, meestal zeggen ze wel gewoon ja, hè, want dan zit ik wat jeeltje doen natuurlijk. Dus ja, zo werkt het nou helemaal. Dat is voor hen gewoon werk. Wat een leuk verhaal, ja. Goed jongens, straks praten we verder in muziek. Ik wil u toch eerst vragen om je nummer te spelen. Welke is het aan? Inside Out. Okay. Ja. Jason Carlson, live in Noorderwind. Got a notification, hey, I just can't ignore my phone, can't resist the temptation, hey, should I stay or should I go, 'cause you're hitting me up with your flirty games, why does it feel so wrong, hitting me up with your dirty flames, can I have it all night long? Don't be shy, let me take you downtown, turn you inside out. Roll the dice, so let me get it right now. Take you downtown, turn you inside out. Oh, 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 oh. Roll the dice, so let me get it right now. Oh, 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 oh. Take you downtown, turn you inside out. I'm getting tricked by conversation, hey. I'm
sending pictures for the show. Can you drop your location? Hey, damn, you really set the tone. 'Cause you're hitting me up with your 30 games. Why does it feel so wrong? Hitting me up with your dirty flames. Can I have it all night long? Don't be shy, let me take you downtown, turn you inside out. Roll the dice and let me get it right now. Take you downtown, turn you inside out. Oh, ooh, oh, oh, oh. Roll the dice and let me get it right now. Oh, ooh, oh, oh, oh. Take you downtown, turn you inside out. We can go to my place if you wanna. Call it a mistake if you wanna. You can leave your shoes on if you wanna. I can be a smooth root boy if you wanna. Now I don't even know your name. Baby, it's part of the game. Go and walk your walk of shame. After I take you downtown, turn you inside out. Don't be shy, let me take you downtown, turn you inside out. Roll the dice and let me get it right now. Take you downtown, turn you inside out. Oh, ooh, oh, oh, oh. Roll the dice and let me get it right now. Oh, ooh, oh, oh, oh. Take you downtown, turn you inside out. Prachtig. Jason Carlson, daar doet er nog een nummer. Praat ik nog even, Piep Vol. Maar intussen ben ik naar de Baron. En daar zit Frans van den Borg. Gaan we graag te gast. Want die komt vaak of met leuke cd's, of met leuke acts, of met leuke evenementen doen. En het affiche komt aan zijn leven voor ons. Het zien in Verlien. 60's onder de Oldenhoven. Het boek. Het boek van Dirk Kamminga. Ja. En dat doet echt... nou, ik wil net zeggen elke week op. Maar ik zoek het regelmatig op social media. Wij komen... Hier van tevoren misschien al een betocht, want het is een beetje hier initiatief dat dit boek zo'n rol speelt. Ja, het is het initiatief van Dirk Kamminga geweest natuurlijk. Die had alles bewaren. Je maar de schouders eronder zet. Ja, natuurlijk wel. Het is een succes worden, dus dat willen we een beetje in leven houden natuurlijk. Hè? Dus ook de muziek van vroeger. Ik hoorde ze net al old school, hoor ik. Nou, als je het over old school hebt, dan is dit... Ja, dan komt het bij 60's onder de Oldenhoven. 60's onder de Oldenhoven. Ja, nou ja, dat was 10 jaar geleden was dat natuurlijk een geweldig succes, die presentatie. En bandjes erbij uit die tijd. Nou ja, dat moest dus elk jaar een traditie worden. Dus dat hebben we nou. En nou dus voor 10e jaar inmiddels al. Ja. Maar dit boek dat doet nog steeds, vind ik, oeren op. En dat vind ik het zo leuk hoor. Sommigen leven heel best, dan speelt dat een tijdje een rol en dan doe je er wat leuks mee. Maar dit bloedt hingen. Dit is een naslagwerk ook. Hè? En een stukje verleden, een stukje Leeuwarden cultuur. Erfgoed, daar hebben we tegenwoordig altijd over natuurlijk. Een stukje cultureel Leeuwarden. Nou ja, en dat had ik een stuk muziek, popmuziekhistorie, had het even zichtbaar maken. Ja, precies. Dat was de tijd dus dat de 60's, de muziek, dat was de revolutie. Hè? De Beatles, Stones en destijds. En daar is het allemaal eigenlijk met begonnen. Hè? Beatmuziek. De beatmuziek, zo heette het. De beatgroepjes vroeger. Hè? Ja. En ik had het idee dat het in jou toch ook wel wat meer leven in is. Maar net al in jaarlijkse festivaltje eigenlijk. Maar er is een protte loskamer dankzij dit boek. Nou, ik moet ook bij muzikanten heb ik het hier. Ook muzikanten. En natuurlijk, dat is een soort voorbeeld is het natuurlijk ook. En ik moet zeggen dat heel veel muzikanten ook tegenwoordig, de jonge muzikanten ook geïnteresseerd zijn in de jaren 60 muziek. En dat doet ons natuurlijk goed. En wij proberen dat natuurlijk op deze manier ook een beetje in stand te houden natuurlijk. Hè. Want dat is natuurlijk de mooiste muziek die er geweest is, zeg ik dan. Als oude lul zijn. Ja, ik ben van de jaren 80. Ik vind jaren 66 fantastisch. Hou maar op. Ik kom zo weer bij die. Want er komt een leuk evenement toe. En daar wil hij natuurlijk wat reclame van mij zien. Hey, Zwolle, de Wenners, best wat met muziek bezig. Pakst een producer. En dan, best ook met labels bezig. Managements en dat soort zaken. Ik ben wel met een label bezig geweest. Maar ik doe het nou eigenlijk al hier alleenig. Want ik merk toch dat dat... Dat had het juist? Ja. Lekker eigenwijs? Ja. Eigenzinnig? Ja, precies. Ja, want dan was toch steeds maar...
af en toe dan wat zij willen. Ja. En ik wil toch wel echt mijn eigen... Echt in eigen ding. Ja, dus ik breng het al jezelf in eigen beheer uit. Had je volgens mij die ik zeg maar, de X-Factor, The Voice, dat soort dingen? Of hartstikke in zin hoor? Ik heb één keer, dat is echt al heel lang geleden, heb ik een keer preselecties voor The Voice die in. Dat is toen niks worden. Nee. Maar... Ik daarin eigenzinnig en eigen wie. Ja, klopt. Ja, er komt toch in een bepaalde stuk industrie te landen. En daar kun je van alles hoe sissen en vinden. Maar daar moet ik gewoon in eigen ding doen. Ja, want ik heb het idee dat stel, je wint zo'n programma, dat je dan ook bijvoorbeeld heel erg een kant op drukt worden. En dat, Nee, dat mag net. Nee. Wij horen van eigen wie mensen in dit programma. Welk nummer kies je dan? Karma. Okay. Dat is mijn laatste single, mijn nieuwste steeds meer. Robert, dit is de nieuwe single. De nieuwe single. Jason Carlson, ladies and gentlemen. Yo! Haters try and get me down. I won't bend, I'm way too proud. I'll sit back and watch them take their turn. Gladly wait, 'cause someday they will learn. What you give is what you get. Go and drown in your regret. Don't drown your demons, they learn how to swim. They'll get back at ya and they pluck your wings. What goes up must come down. What you throw will rebound. Karma, karma will come back around. What goes up must come down. What you throw, it will rebound. Karma, karma will come back around. Oh, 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 oh. Karma, karma will come back around. Oh, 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 oh. Karma, karma will come back around. Go ahead and throw your shade. Roll your eyes, express the hate. I'm a savage, don't get in my way. 'Cause it'll turn and hit you back one day. What goes up must come down. What you throw, it will rebound. Karma, karma will come back around. What goes up must come down. What you throw, it will rebound. Karma, karma will come back around. Oh, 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 oh. Karma, karma will come back around. Oh, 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 oh. Karma, karma will come back around. Now go ahead and play games, just think it through when you betray. Go ahead and play games, think it through when you betray. Karma, karma, oh, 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 karma, karma, oh, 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 karma, karma, oh, oh, we'll come back around. We'll come back around. Oh, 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 karma, karma will come back around. Oh, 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 karma, karma will come back around. Will come back around.
Jason Carlson, Roots in de Eerste Werkwenter in Zwolle. Dwaande met zijn eigenzinnige muziekcarrière vind ik hartstikke leuk. Dat benadruk ik graag. Meer informatie, plan, 2019, wat zit er al hier? Ja, we gaan een videoclip opnemen voor mijn eerstvolgende single. Dus als die uitkomt, dan is de videoclip er ik met die in. Ja. En daar ben we nou er ook mee bezig om dat in elkaar te zetten. Spannend. Ja, heel spannend. En daar is dan een datum dat die uitkomt? Nee. Eerst kleren en dan als je wel verder. Hoe bist u te vinden, te volgen op internet? Ja, Jason Carlson. Ja. Te vinden. Kost het waarom, maar die clip dan? Ja, graag. Ja, nou, dan mag je noem maar mooi spelen. Dankjewel, Jason Carlson. Ja, bedankt. Hartstikke mooi, man. Goed, straks nog een uur van Noorderwien live. Lester Blackfield, de winnaar van de kleine prijs van Friesland. Jawel, fantastische band zal hier optreden. Kim Jansen, hij zit in Asterix. Hij komt eerst hier in de studio. En we doen nog volle en volle meer. Graag dadelijks. Vind je hier wie dit de nummer zo'n 80. En dit wie de nummer 12. Maar hoe moet de lijst van 2018 eruit zien? De 100 grootste Frieske hits. In de goede volgorde. En die volgorde, die bepaalt Sto. Jou is 10 top 5 op friesketop100.nl. Stem Audis daar jou en maak je kans op de originele Frieske Top 100 Jukebox. De Frieske Top 100. Stem nou, friesketop100.nl. Aldi heeft alles in huis voor een schitterend feest voor iedereen. Van ontbijt tot brunch, van borrel tot gourmet of uitgebreid diner. Geniet bijvoorbeeld van Prestige, ons speciale assortiment voor de feestdagen. Zoals groentechips, 100 gram voor maar €1,29. Of een Italiaanse vleeswarenschotel, 150 gram voor maar €3,69. Altijd voordeel, feest voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Het wettersysteem van Friesland wordt continu onfretten en bedriegen door bisten en planten die je net van oorsprong thuisjaren. Van planten die het funderingsontaasten. Als voorbeeld in Engeland krijg je geen hypotheek als deze plant in je tuin staat. Want muskusratten die te dieken verinneren. Ze verstouwen per hier een kuub groen per rat. Tier verzeizen, Omroep Friesland Televisie. Altijd meer voordeel voor je haar bij Trekpleister. Nu alle Saios, haarverzorging, styling en kleuring. Tweede artikel voor maar €1. Trekpleister, altijd meer drogist. Voor jou, ook online. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. Een woningstichting in Hoensbroek doet alsnog aangifte van discriminatie tegen 2 oud-bestuurders. Ze zouden tussen 2013 en 2016 huizen hebben toegewezen op basis van ras, seksuele geaardheid en zelfs lichaamsgeur. Het kwam aan het licht in een onderzoek dat de nieuwe directie van woningstichting De Voorzorg liet doen. De corporatie doet naar eigen zeggen nu pas aangifte omdat het onderzoek van het OM werd afgewacht. De corporatie heeft in Limburg ruim 3300 woningen. Een vrouw van wie de baby in april dood op een balkon in Schiedam werd gevonden, heeft 9 maanden celstraf gekregen. Ze moet zich ook laten behandelen voor een persoonlijkheidsstoornis. De vrouw van 20 is veroordeeld voor het verbergen van het lichaam van een kind. Of de baby nog leefde toen de vrouw beviel is niet duidelijk geworden. Volgens haar werd de baby doodgeboren. Een man uit Gelderland die een aanslag wilde plegen op moslims moet 3 jaar de cel in. Hij is veroordeeld voor het voorbereiden van moord met een terroristisch oogmerk. De man van 44 is in het voorjaar opgepakt. In het huis waar hij met zijn ouders woonde werden alarmpistolen en honderden kogels gevonden. Op internet zocht hij naar instructies om een bom te maken en probeerde hij een pistool te kopen. In chatgesprekken zei hij dat hij moslims wilde vermoorden of linkse personen als Volkert van der Graaf en Sylvana Simons. In Sittard mogen gevangenen waarschijnlijk de hele dag hun cel niet uit. De stroom in de gevangenis de Geerhorst is uitgevallen. Er is een noodaggregaat, maar onder meer bewakingscamera's, brandmelders en andere beveiligingsapparatuur werken nog niet goed. Ongeveer 300 gedetineerden in Sittard mogen daarom niet naar de bibliotheek of naar de dagbesteding. En ze kunnen ook geen bezoek ontvangen. Het weer.
Het regent of het gaat regenen en het is een graad of 12. Er is veel wind. Vanavond buien, soms met hagel en onweer. In het weekende blijft het wisselvallig met veel wind en ongeveer 12 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is nog hier horen het keer met Noorderwind Live. Kim Jansen zal hier optreden. Hij is singer-songwriter, maakt prachtig mooie festjes. Maar ook Sander Metz zal naar achter de presence aan. En de band Lester Blackfield. Dit alles en nog veel meer. Kom maar horen, Noorderwind Live. Goede zorg is belangrijk voor jezelf en voor de mensen om je heen. Met onze zorgverzekeringen ben je verzekerd van goede zorg voor een scherpe prijs. En je regelt alles voor de hele familie eenvoudig online of in onze app. Alles voor elkaar noemen we dat. Kom langs in een van onze winkels of kies je zorgverzekering op unive.nl/zorg. Unive, daar plukt u de vruchten van. Jij shopt het, jouw kerstversiering. Bij Quantum krijg je jouw kerstaankopen nu terug als shoptegoed. Hoe meer je koopt, hoe groter je voordeel. Quantum, daar woon je beter van. Pampers stapelvoordeel bij Trekpleister. Nu alle Pampers Jumbo Plus pakken, luiers of luierbroekjes. 2 voor €39 en 3 voor €54. Snel inslaan dus. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook online. Bekend modejournalist Fiona Hering kon zich niet beheersen tijdens het beoordelen van de nieuwe Mazzucchelli-collectie van Specsavers. Ja, waar moet ik beginnen? Het is eigenlijk ontzettend cool. Echt de finishing touch voor je look. Nu een stijlvolle Mazzucchelli-bril zonder bijbetaling. Want wij verdubbelen uw brillenvergoeding. Kom nu naar Specsavers. Marks reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Een extra buffer voor later. Nou, ik ben ondernemer en dat gaat hartstikke goed. Maar ik moet natuurlijk wel vermogen opbouwen voor later. En daar heb ik helemaal geen verstand van. Laat staan tijd voor, dus wilde ik het helemaal uit handen geven. En nu doet Hof Horneman dat voor me. Dat is een goede bank, hoor. Wilt u ook meer weten over vermogensopbouw? Vraag dan het gratis kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Optrekken en afremmen met één pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. Het is weer vreemde midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oordeel van het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we zuiver correct het hebben hier nog een prachtig boek. Dat zie je in je Verlien verschijnen hier in de Loud 60's onder de Oldenhoven. En dat boek, ja, dat doe ik nog heel tijd weer op social media, maar ik tijdens gesprekken weer op, omdat er prachtige verhalen is hier. Maar dat had die Louter zien ik wel een beetje in de voren bracht uit hier in het 60. En Frans van der Borg is daar een prachtig mooi voorbeeld van. Dit, welke hier best op begonnen eigenlijk met de muziek? 1955. Wauw. En wist nog hoe en welke vorm? Als accordeonist bij een cabaret. Serieus? Ja. Wie heette dat gezelschap? Sunshine Cabaret. Dat was van mijn heid en van mijn mem. Ja. En mokken, zeggen wij. Ja. En wanneer ging toen naar dat verderfelijke beatmuziek? Nou, toen was ik een jaar of 15. Ja. Wat vond hij mem ervan? Ja, geweldig. Die vonden alles mooi. Ja, vond het prachtig. Net de klassieke street, wat een protte jeugd hier die tijd. Nee, helemaal niet. Nee, die genoten ervan. Bij ons in de voorkamer werden we gerepeteerd en zo. En de hele buurt die stond met te genieten. En zo ging dat vroeger. Mooi. Vond het prachtig. Ja, niks geen geluidsoverlast. Ja, goed jongen. 60's, je hebt nog elke keer had je een feestje. En komende snijn, Jochen, december, zet ik er maar even bij. Dus de verhellingsjoggen is het van Mickey. Ik ben een feestje. Ja, ik weer een feestje. Nou, voor het 10e jaar nou al. Ja. Dus, en je zou zeggen, nou ja, die generatie die sterft een beetje uit, maar ze blijven maar komen, hoor. Ze komen uit. Ze taaiers leren. Ze taaiers leren, precies, ja. Nou ja, goed, die poster ziet er wel wat van Voigt uit. En de meeste muzikanten ook, natuurlijk. Het begint met rimpels, hè? Ja.
Maar goed. Wat speelt er al hier, komende snij? Nou ja, we hebben natuurlijk ons huisorkest. Dat is Eddie en de Phantoms. Eddie Dijkstra en de Phantoms. Phantoms die waren 10 jaar geleden waren er ook al bij, natuurlijk. Die doen Cliff and Shadows. We hebben een Nightlife, ook een band die doet wat soul en doet country. Hele vreemde combinatie, soul en country. Nou, we hebben natuurlijk Woody, die laatst hier geweest is met een cd van 80 jaar. Werd een cd'tje uitgebracht. Woody Brunings, de indoor rocker van de Crazy Rockers. En we doen de Hangouts en die doen de Stones. En Maarten van der Velde die draait wat plaatjes in het café tussendoor en van tevoren. En Arnold en ik met Tressiek. Even wat nou voor de gezelligheid. Snijden Skaaf, hoe laat begint het? Het begint op 12 uur. Ja. Skaaf moeten we believen niet. En nou, Skaaf blieft, hè? Ja. Skaaf blieft. Ja, best er 100% zeker van? Ja, 100%. Ja, je haast het net volgt. Ik ga het wel volgen, maar ik haal altijd zoiets van, ja, kom maar met ideeën en we moeten nog maar eens hoe hard. Nee. Doe best wel van hoe het je hoort. Nee, het is al gebeurd. Ja, ik ben een beetje de sceptische journalist soms. Ja, natuurlijk, maar de motie is aangenomen een paar weken geleden, of vorige week. Een nieuwe motie aangenomen, er komt een nieuwe prijsvraag en voorlopig blijft er komt een nieuwe uitbater komt erin. Dus Schaaf gaat gewoon door. Schaaf zal blijven. Goed. Blied de stoerder 100% zeker, want dan ben ik het echt gewoon. Secties onder de olden over, dames en heren. Vanuit het boek, het feestje voor het 10e keer. De Mickey's, Guinness Kaafta en je hebt gewoon een prachtige Mickey. Ken je hoor? Ja, geweldig. Altijd fantastisch. Vreeg je me nog goen of is dat in euro's? Het is 40 gulden. Mensen die met 40 gulden aankomen, die maken er zo in. Ja, precies. Hartstikke mooi man. Goed jongen, dank u wel. Succes. Ja, oké. Graag gedaan. Frans van der Borg, hoor 60's. De 60's. Ja, ik ben van bouwen hier 68 en ik word deze meneer al helemaal net te vregen. Maar jij bent jaren 70, 80? Bouwjaar? 88. 88. Ja. Even kijken, dan moet ik even naar... Ja, dan zit jij... Wat is jouw jeugdherinnering aan welke muzieksoort? Ik weet nog Backstreet Boys. Nee, daarvoor nog Boyzone. Dat bandje hadden we in de auto. Dat is geweldig. Dus met Ronan Keating. Echt oldschool, hè? Zo langzamerhand. Ja, nee, maar de Father and Son van Cat Stevens stond er wel op. Dus er stond wel gelijk echt een heel goed nummer op. Nou ja, goed, dat was het begin. Ja, nou, we hebben het over een jaren 60 feestje. En dan komen er natuurlijk herinneringen op. Vandaar. Ik heb nog een Kim Jansen trouwens. De vraag hoe dat zit met zijn eigen jeugd. Dus zo heeft iedereen zijn eigen periode natuurlijk. Dus wat dat betreft wel grappig. Vanavond sta je in Asterix. Ik vind het fantastisch dat je hier nog even komt om 2 nummers te spelen. Je laatste wapenfeit, Cousins. Ja, vorig jaar. Ja. Ik zag, was die plaat ook in Japan uitgekomen? Ja, klopt. Ja, dat was echt gek. Zij waren er al bij voordat hij werd uitgebracht. Dus het label is geïnteresseerd en hebben een speciale uitgave gemaakt. Dus zij hebben altijd... die artwork is net anders en dan zit er wat Japanse informatie over op. En, ik zag een clip van jou. Ik was even ineens met Japanse ondertiteling. Ik vond dat wel grappig. Ja, nee, tof. Ja, dat was die bonus track. Dat doen ze wel vaker. Dus dat je dan daar een plaat uitbrengt en dan willen ze iets exclusiefs. Dus die track opgenomen en daarvoor een videoclip gemaakt met die Japanse titels, ondertitels. Een beetje karaoke-achtig. Dus dat gek. Ja, dat is mooi, man. Brengt deze plaat jou in Leeuwarden of doe je vanavond heel wat anders? We zijn hier om te spelen natuurlijk, ja. Met band? Ja, zeker. Hoe groot is de band? Vanavond met z'n vieren. Ja. Nu lekker solo hier. Kun je iets over de plaat zelf vertellen? Ben je lang mee bezig geweest? Zit er nog een verhaal achter? Ja, zeker. Ja, heel lang mee bezig geweest. Het is wel het meest ambitieuze plaat tot nog toe. Die vorige platen waren ietsje rustiger, iets meer pastoraal. En nu wou ik allerlei verschillende dingen door elkaar heen gooien. De synthesizers, strijkers, blazers... En heel wat mensen die ik bewonder. Ik ben nog naar Amerika afgereisd. Met een van mijn favoriete producers te mixen. Wie is dat? Chris Cody. Dus van Beach House, TV on the Radio, Grizzly Bear. Hij heeft aan heel wat mooie platen gewerkt. Dus dat was te gek. Volle bak dus, letterlijk en figuurlijk. Ja, zeker. Welk nummer ga je doen? Ik begin nu met Bottle Rockets. Kim Jansen, live in Noorderwien. Carry out the chairs, find the colored lights in the garden shed. There are boxes on the stairs, full of rockets and dragon eggs. And
are you scared to sleep out on the grass by the pool, where the spirits move in the water? That you wake up and it's already dark, and you're suddenly much older. You hear the kids in the yard coming back from the neighbors. You wonder if one day they will become strangers, and the fires rise up from their little hands and transform in the sky into showers of light. Find your hummingbird cake and the blue raspberry jam, and we'll fry our brains on a sugar high. And tie your feet or you shoot off in the night with the violet blues in the mighty blows the candles out and howls to the moon. Dankjewel. Ah, wauw. Kim Jansen. Dubbel S trouwens, als ze hem al ziek is op internet met zijn prachtige vestjes. Jong zit er dus in Asterix met de hele band, maar prachtig. Mooie liedje vestjes, kist ik liet spelen. Tierme Hebe trouwens een Ivy, jong in het podium Asterix. Ooit heb ik jou een beetje leren kennen, maar in ieder geval muzikaal via Geert van der Velde en de Black Atlantic. Daar doen jullie niks meer mee, hè? Nee, ja, Geert die doet allerlei dingen. Heel veel leuke projecten. Ja, nee, maar 2013 is ongeveer dat iedereen een beetje zijn eigen weg ging. Ja, klopt. Was dat een van de eerste projecten waar je aan meewerkte? Hoe zit het eigenlijk? Ik had al wel mijn eerste plaat zelf opgenomen. Maar die lag een beetje op de plank en ik was een beetje aan het kijken van hoe ga ik dit doen. En toen al wel snel dat ik Black Atlantic zag spelen en hoorde. En ik vond het echt fantastisch. En ik volgde dat een beetje. En Geert is heel ondernemend. En we waren overal op de wereld op tour. En ik dacht wel van, ik zou heel graag wel ook bij die band willen horen. En op een gegeven moment de bassist ging eruit. En toen ben ik erbij gegaan en ik heb er 5 jaar in gezeten. Dus, goede leerschool geweest. Ja, zeker weten. Ja. Geert van der Velde, mensen als je hem net kennen, Black Atlantic zie je het op internet, dat is geweldige muziek. Komt je gewoon uit Friesland bij, dus dat onbelangrijk. Daarom begon ik er even doen, want Kim Jansen had dus heel lang met diezelfde Geert werken. Cousins, plaats, wauw, volle bak dus, van alles mee bedacht. Je bent met andere woorden nog wel even on tour met deze plaat? Nou, ik denk dat nu ongeveer... Of loopt het een beetje op snijdt? Ja, precies. Want ik kwam vorig jaar maart uit. En dit jaar nog naar Japan geweest. Dat was echt gek. En nu, ik denk het laatste Nederlandse rondje eventjes. Dus nu het hele land door. Volgend jaar nog 2 weken Duitsland. En dan, dan is het wel tijd om weer de studio in te duiken. Prikkelt het alweer? Ja, zeker. Dit jaar ook veel bezig geweest met nieuw materiaal. We hebben gisteren voor het eerst wat nieuw materiaal ook live gespeeld. Dat gaan we vanavond ook doen. Okay. Dus dat is heel fijn. Kijken van hoe het bevalt voor ons en voor het publiek. Dus dat is leuk. Spannend. Ja. Welk nummer ga je doen? Goldians. Kim Jansen. Their feathers red and gold, raining on the lawn. Suddenly I miss everyone. They're carrying the Nazarene, and it's snowing in the Middle East. I see the white palm trees in my sleep. Need a Jewfish or a wolf,
Jack Dempsey to confide in, 'cause the ice around me's grown thin. All the greatest say that you will have to let everyone slide if you wanna find that needle's eye. Rises to the sky. I put on a shirt and a tie sometimes when I feel alone. Go to strangers' funerals. All the greatest say that you will have to suffer everyone's wrath if you wanna walk that narrow path. And they're moving overhead, little golden wings, feathers bright like fire. In the waning light, all that hid in the ground there rises to the sky. Wauw, fantastisch. Fantastisch. Wat een mooie muziek. Jong, live, mij, de band. Nogmaals, in het podium Asterix zien van de laatste concert. Niet trouwens daar in de Blokhuispoort doggen. Komt nog een oorzwaaiefeest en dan is een verhuizing. Heel erg jammer, prachtige locatie. Dankjewel. Heel veel succes nog even met je tournees en met het maken van een nieuwe plaat. Kom alsjeblieft terug. Ja, dankjewel. Ga ik doen. Die deal. Gaat, stikke mooi. Kim Jansen, mijn dubbel S. Wij gaan Sander Metz en de familie even in je del zetten. Maar even soundcheck weer. Dat is een bijzonder verhaal. Die hadden een soort Christnummer maken. Ja, dat feestje willen we vieren natuurlijk. En na de break straks het laatste jaar horen een geweldige Friese band hier te gast. En die kan ik even... Nou ja, dat Joe Maas is gewoon. Jerry Maas is wel Lester Blackfield. En we gaan nog praten over Epen Up. En Klaske Verwer had ik nog een leuke live tip. Graag naar deze clip van... Jawel, daar is hij weer. Jan Koberseun. Ik heb hier beloofd. Hier is hij dan. En Kees in het Chinees. Want China ligt in het ver buitenland. Laat mij uw reisleider zijn voor dit land. Mijn eerste tip is nuttig en praktisch van belang. Geef ze in godsnaam niet allemaal een hand. Er zijn gewoon te veel, u blijft aan de gang. China, China, ik ben nooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China. En dat is geen misverstand, want China ligt in het ver buitenland. Een ander heikelpunt is die ellenlange muur. Dat is wat ze noemen een mooi stukje cultuur. Maar lopen maar niet langs, dat wordt een martelgang. Hij is gewoon te lang, u blijft aan de gang. China, China, ik ben er ooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China. En dat is geen misverstand, want China ligt in het ver buitenland. Zo, dat is een eindweg.
tafel, maar dat lijkt mij normaal. En alles wat vliegt, gaat er ook wel in. Behalve het vliegtuig, daar zit je zelf in. In China, China, ik ben er ook geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China. En dat is geen misverstand, want China ligt in het ver buitenland. In China, China, ik ben er ooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China. En dat is geen misverstand, want China ligt in het ver buitenland. Een scheetereuken werkt in dit verre land. Een panda die eet bamboe, zelfs in het buitenland. Reis bij de thee, waar ben ik toch beland? Ik sluit het lied niet af, ben terug in Nederland. Jan Kobus Senega in Noorderwind Live met zijn clip. Die zullen we even draaien. En dat jongens, ik heb de mogelijkheid om even snel om te bouwen. Straks Lester Blackfield, de Friese band die de liedjeprijs van Friesland won had. Maar dat doen we naar Jelve Fjouweren. We gaan het gezin van Sander Metz even doen het soundchecken. En ik vind het nog heel aardig klinken, kan ik je hem vertellen. Dus ik ging er gewoon even heen, hè. Live in peace without any fear. Het klinkt al lekker. Hoi, dag Sander. De was er al. Hoi, ja, nee, dit is het enige programma in de hele wereld. We hebben gewoon live soundchecks door Knus. Ik vond het al heel aardig klinken. Stel even, waar is mijn naam? Nou, we hebben onze kinderen met nou. Ja. Marijn en Esmee. Ja, en mijn vrouw natuurlijk, Thea. Wat een leuk initiatief om... dit voor de eerste keer dat je mijn Christnummer opnam. Nou, we hebben wel eens op iets minder professioneel niveau... hebben Thea en ik wel eens een digitale kerstkaart opgenomen. Ja. Gewoon ook dus. En ja, dat was hartstikke mooi. En die hebben we dan naar familie en vrienden toestuurd. Ja. En eigenlijk is het steeds groter groeit. En nu staan we hier bij die. Ja, nee, hartstikke leuk met de Mellers. En ik zeg, goh, dat vind ik te gek, Thea. Hoe is het dan? Want Sander komt natuurlijk altijd thuis met een verhaal dat hij op een podium staat. Ja. En doe net. Nee, net zo vaak. Op een BEMA-podium, hè? Ja, dik. Ja, vind je dat eng? Ja. Ja, en toch doe je het. Vind ik lef hebben. Ja, maar het is toch leuk, maar voor jou. Ja. Dat is uniek. Ja. Beetje spannend. Beetje. Beetje? En jij? Beetje. Ja, oké. En hebben jullie veel geoefend met vader en moeder? Ja. Oké. En denken jullie dat het wel goed komt, denk je? Vast wel. Ja, hè? Wat vond je het moeilijkste? De tekst onthouden of de melodie? Of gewoon, het is niet moeilijk, je doet het gewoon zo. Niks. Oké. Hoe neem je hem zelf, Sander? De Sander family? Nee. Gewoon, ja, zie, we hadden eigenlijk toch van, nou, we kunnen het wel de Metz family noemen, maar dan lijkt het weer te veel op de Kelly family. Ja, nee, daarom. daarom. Dus het is gewoon, ja, de familie Metz of gezin Metz. En ja, we hebben dus een nummer geschreven. Ja. En dat gaat eigenlijk over de leuke dingen, zeg maar, met kerst. Maar het is natuurlijk niet voor iedereen zo. Nee. En daarom hadden we zoiets van, nou, dan doen we ook in het lied van... geef elkaar een beetje liefde, want dan wordt iedere dag de wereld een beetje beter. Ik ben voor dat motto. We gaan een mooi Christbeam van hem Dels. Die hebben we Joert nog op toe. Je de Christboom ben kapot, maar daar geven we het net op aan. Ik kon het gewoon. Sander Metz en zijn familie. En ik vind het echt fantastisch dat je hem er door met waarbij en vrouwen mij. Want meestal zit hij op het podium. Maar nou, mijn zoon Christ in Noorderwind Live. Wonderful days are
Snowbells on the sleighs are ringing, Christmas carolers are singing, decorated trees are everywhere. Children walking hand in hand, oh this fairy tale is Christmas land. It makes us feel so happy and warm inside. It sounds like the perfect song. We wish it was a perfect song, but it doesn't apply to everyone. So please give a little love, everyone, a little love. The world will get better day by day. We wish you a Merry Christmas, wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, wish you a Merry Christmas, live in peace without any fear. We wish you a Merry Christmas, wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, wish you a Merry Christmas, live in peace without any fear. Live in peace without any fear. Live in peace without any fear. Sander Mens en zijn familie. Straks praten we nog even na. Laten we eerst de senior maar even voor het zakje. Ze dienen het fantastisch. Wij zijn helemaal in crisissfeer. Ik hoop je hem thuis in ieder geval. We beginnen eerst op Nee het Nijs. Waar verzin het nevensdij dit hier een volslijn optuigde kriesbeem? Dus mijn ballen, jochjes, slingers en een piek. Dien heit omdat hij de hele badkamer verbouwd had. Dien boervrouw omdat ze mijn tomatensop kwam toen zo ziek wist. Of die Suske. Nee. Omdat ze die zakhoed holpen had bij de verhuizing. Jouw een complete kriesbeem cadeau. Van Moornau bij Omroep Friesland. Stuur eens nou die nominatie en verhaal op omroepfriesland.nl/kriesbeem. Op zoek naar een heerlijke geur of ander beauty cadeau? Bij Easy Paris Excel helpen we je graag. Zowel in de winkel als online. Easy Paris Excel. Zoveel meer dan het ideale cadeau. IKEA bestaat 75 jaar en deelt uit. Maak kans op een compleet nieuwe woonkamer ter waarde van €5.000. Of een nieuwe keuken, slaapkamer of... nou ja, een van de andere 1000 prijzen. Als IKEA Family lid speel je gratis mee. Ga naar ikea.nl/loterij. Calvin Klein One 200 ml, nu €24,99 bij Easy Paris Excel. Bekend modejournalist Fiona Hering kon zich niet beheersen tijdens het beoordelen van de nieuwe Mazzucchelli-collectie van Specsavers. Ja, waar moet ik beginnen? Het is eigenlijk ontzettend cool. Echt de finishing touch voor je look. Nu een stijlvolle Mazzucchelli-bril zonder bijbetaling. Want wij verdubbelen uw brillenvergoeding. Kom nu naar Specsavers. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Dag Kerstman, kan ik u helpen? Ja, die cadeaus voor mij. Ik heb er mijn buik van vol, zeg. Boeken, geurtjes. Ik wil dit jaar wat anders geven. Iets wat echt klinkt als een klok. Kijk eens, een DAB Plus digitale radio. Het cadeau voor onder de boom. Zo, ho, ho, wat mooi. Doe er maar 300.000. Kunt u ze inpakken? Heb de ballen om iets bijzonders te geven. Geef een nieuwe radio met DAB Plus, de digitale opvolger van FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Frieske band, Azes nog live in Oordewien. Lester Blackfield, ze komen uit Haas. Wij ze won de Liedse van Friesland. Maar is het nice uit de provincie met Tieten Zijners? De sluiting van de ijshockeyhal op het Jereveen treft net alleen nog het eerste team van de Unis Flyers. Het is ook een ramp voor alle jeugd-ijshockeyers en recreanten. Bij Erman en Wutvierde Cheval van de Bos van het jeugd-ijshockey is lulk dat de hal net jeder ompakt is.
Ja, daar is veel te lang mee gewacht. Ja. Ik kan moeilijk nu vingertjes gaan wijzen, maar ja, daar komt het eigenlijk wel op neer. Ja, dan had veel eerder iets mee moeten gebeuren. Hè. Het is jammer dat dat niet meteen met het grote TIAF, 400 meter baan is gebeurd. Maar ja, inderdaad, had veel eerder moeten gebeuren. Voor de Flyers is de hal op het Heerenveen letterlijk van libbesbelang. Als ze geen thuiswedstrijden houden kunnen, dreigen ze uit de competitie hellen te worden. De Flyers kunnen tijdelijk trainen in de Elfstedenhal in Ljouwert, maar dat is eens net een goed alternatief, zei voorzitter Henk Hoekstra. In Ljouwert had hij diesmaal maar een capaciteit van maximaal 2 mensen. Dus we kunnen wel een keer een wedstrijd spelen, maar dat betekent al dat we inkomstenderving krijgen. Nou goed, en daar gaan wij mijn exploitatie met de mensen. Dus ja. En dat jouwt echt een probleem. Ik ken dat als het langer wordt dan zeg maar in 2 weken, dan krijgen we echt een probleem op lange termijn. Technisch manager Fouke Boy van Cambuur is teleurgesteld in aanvallen Justin Mathieu. Die is voor de 3e keer in oordeel schorst terug de club. Hij komt rond de winterstop net meer in actie. De club wil net zeggen wat de aanleiding deze keer best had voor de schorsing, maar beriet hem wel op de toekomst van Mathieu bij Cambuur. In kwaten praten leiding met hem. Fouke Boy wil daar nog net op vooruit rennen, maar hij zei wel dat het op een gegeven stuit boegen of basten is. De lange baanrijdrijders binnen dit weekend voor wereldbekerwedstrijden in Polen. Op het 1000 meter bij de vrouwen eindigen Irene Wust. Het krijgt Njonken het podium. Ze waart 4e in 1:16:89. En dat weer oorlog seconden stadiger als de winnares Brittany Bowe uit Amerika. Letitia de Jong uit Vinwouden waart 11e. Op de 400 meter is Janine Smit van het Heerenveen als trettende eindigen. Letitia de Jong waart 3e in de B-groep, dat kregen nog voor promotie. Bij de man riet Jesper Hospes van het Heerenveen ook in de B-groep. Hij waart zonde. Letter van de medische ploegenachtervolgingen nog op het programma. De voetbalvrouwen van Sportclub Heerenveen die komen het net in actie. Het veld op Sportpark Squatterwaard is afgekat vanwege de Rijn. En daarom gaat de wedstrijd in PEC Zwolle net terug. Het is nou net correct duidelijk wanneer die wedstrijd inhellen wordt. Het is wel een belangrijk duel. Heerenveen zit 6e, Zwolle zonde. Dan het waar nog. De loft is bruin, er is geregeld Rijn. Het is record warm, 12 of 13 graden. Morgen dan hebben we buien en een hudde ontstwarmige wind. Het is 11 graden. Snijden is het wie het waar en zit er weer een stwarmige wind. Het wordt dan 10 graden. Waarom een nieuwe cv-ketel als we toch van het gas af moeten? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Bekend modejournalist Fiona Hering kon zich niet beheersen tijdens het beoordelen van de nieuwe Mazzucchelli-collectie van Specsavers. Ja, waar moet ik beginnen? Het is eigenlijk ontzettend cool. Echt de finishing touch voor je look. Nu een stijlvolle Mazzucchelli-bril zonder bijbetaling. Want wij verdubbelen uw brillenvergoeding. Kom nu naar Specsavers. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Optrekken en afremmen met 1 pedaal? Rijden met ProPilot? Automatisch inparkeren? Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Ik had weer blaasontsteking. Vorige keer werd ik misselijk van de antibiotica. Mijn dokter was blij dat ik dat zei. Hij zei dat blaasontsteking soms vanzelf overgaat. We spraken af dat ik veel water zou drinken. Dat hielp gelukkig. Ik voelde me snel beter. Nu in Nederland, The Addams Family. De musical-sensatie van het jaar. Spectaculair, geestig, een live orkest en een absolute sterrencast. Pia Douwes, Johnny Kraaikamp en Tony Neef schitteren in een ongeëvenaard decor. Van 17 januari tot en met 3 februari te zien in Martini Plaza Groningen. Reserveer op martiniplaza.nl. Help de dokter met een goed gesprek. Kijk op begineengoedgesprek.nl. En
En welkom bij het laatste jaloeren van het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar we straks de band Lester Blackfield zien komen. Ze won de liedjeprijs van Friesland. Ze staan op het Freeze Festival. Ze maken fantastische muziek. En dat liet ze aan zich jaren. We gaan eerst even naar de gasten van Suver kijkt. Voor het Nijs. Hier we de hele familie Sander Metz. Zo neem ik het maar even. Hier in de studio. Hij belde mij. Zei, oh ja, leuk. We hebben met z'n allen Christ noem ik opnaam. En die had hier correct live in. Hoe ging hij? Goed. Ja? Ja. En was je nog zenuwachtig of was je dat na de eerste klanken wel kwijt? Nu wel zenuwachtig. Ja. Het is de eerste keer dat je met pa en ma hebt opgetreden? Of heb je dat wel eens vaker gedaan? De eerste keer. Met de hele familie. Spannend hoor. Ja. En dit wordt Ziggo Dome, Amsterdam Arena, wereldtournees, Beyoncé achterna? Wereldtournee is prima. Ja? Maar Beyoncé laat maar zitten. ja. Dat hoeft niet per se. Nou, Thea. Ja. You survived. Ja, er heel nog wat op mijn been. Maar... Locatie, ja, radio, camera's op die Noord. Ja, verschrikkelijk. Gim dit nog ergens op verder de waan of wie dit het wel? Nou, ik denk dat dit het wie. Als die Sander zei, net meer, ja? Nou, je weet het nooit. Dat Sander die had wel vaker van die geintjes en die rennen altijd uit de hand. Dus dat is, ja. Je weet het nooit, mij. Wat een leuk initiatief, joh. Ja, het is eigenlijk gewoon een kerstgroet, dus naar iedereen toe. En we hebben hier bij ook een videoclip opgenomen en die is sinds vanochtend al online. En er wordt heel erg leuk op gereageerd. Ja, hoe is die te vinden? Via Facebook, maar ook via alle sociale media. Dus via YouTube of Facebook. Gewoon even kerstgroet, familie Metz intikken en dan kom je er wel. Tot de volgende keer. Ja, dankjewel. Christ, Sinterklaas, Pasen, alles. Familie Metz is erbij. Dankjewel. Ja, graag gedaan. We praten straks in met Marije Kleinste. Marije, hoe is het nou? Marianne, hè? Marianne, sorry. Ho. Wat zei ik dan? Marije. Oh nee. Oh. Wat dom van mij. Ja, wel een beetje. Je maakt feest met je up, hè? Ja, wij ik een prachtige Christsfeer. Dus ja, heel mooi. Ja. Vooral dit. Dit vind ik het allermooiste gedeelte. Ja. Ben je daar nog? Ik ben je daar. Ze weer band jaloen? Ja, net maar even naar de band. Ja, ik ga naar Lester Blackfield. Prachtige namen. Ik maak het toch vregen. Het is hem 80.000 keer vregen. Waar komt die namen bij? Ik heb gegoogeld. Kon het vinden? Nee. Ja, het is die op een bordje in een kroeg. Tochten wij. Maar achteraf zit het al wat door. Maar ja. Serieus? Ja. Vandaar, ik google het daar. Acteur, voetballer, weet ik veel. Maar niks dus. Nee. Hij bleef wel beklijven. Wat een hier. Wat een verrassing dat je hem de Lietse prijs won had. Ja, zeker. Ik kreeg begonnen. In 2018. En dan denk ik het toch eens een keer mooi man. Ja. En, nou ja. Het is er niet eens alleen. Ja. Freeze Festival. Ja, leuk. Ja, zin in. En voor de rest, 2019 komen we straks nog wel even te spreken, maar genoeg plan dus? Ja, zeker. Omdat we hier een kleine prijs van hebben, mooi door een traject. Hitte Noord heet dat. Ja. En dan krijg je begeleiding. En, Eurosonic, ik nog? Ja, ik nog. Wauw. Dus, ja, zin in. Dat nemen wij een vliegende start hier. Nou, zo is het. Ja. Stel in de band voor. Op drums heb je Anne Siemen. Ja. Op bas heb je Arjen de Groot. Op gitaar heb je Rob Blom. En ik ben Dirk. Mooi, dat is de best. Mooi dat je hem er binnen. Ik vind het echt te gek dat je er binnen, jongens. Je hebt echt al op mijn listje. Ik denk, dit hier nog. Nou ja, goed, dat hoort bij mij altijd even. Je hebt in een soort krinkjes in. Zoals die hem altijd in de oefenruimte of zo wat heen? Ja, zo is het. Ja. Nou heb ik ergens een beeldregisseur, dus Frans Slateer. Dus Frans en ik gaan al praten. Als nou, Sados, dan gaat alles in zwart-wit van mensen die de beeld behaan. Oh, dat is zo mooi. Ja, nou. Als het goed is, ben ik nog in zwart-wit op televisie. En wat ik... Ja, blikje. Ach, geen, ja, ik zeg het. Dames en heren, aan de radio voor haar snijden maar aan even naar de verhaling. Je hebt een treinnummers achterkort aan. Ja. Hoe heten ze? Beginnen we met Mediocrity. Het tweede is Private. En de derde is Take 'Em Down. Okay. We praten straks verder. Live in Orwin, Lester Blackfield! Watching it go, singing a lullaby. They try to break your soul, they try to break your mind, try to take control. They want you to fight, yeah, they want you to fight, they want you to fight. That's the when inside, that's the when no. 1, 2, 2, videos, yeah. An empty shell left for all to see. Baby, all the beauty's never gone, yeah.
Wauw, fantastisch. Dirk Visser, Roel Blom, Arjen de Groot en Simon Abma. Mag ik het alleen maar goed zeggen. Zij varen met de band Lester Blackfield. Speel je Nijweek op het Fries Festival. Miljoen trouwens. Waar? In Scooters. Hey. Ja, club 3 voor 12. Dat is mooi de Wape. En Sweet God Animals. Dus, leuk man. Volledig set of net? Ja, zeker. Onjaloeren. Ja. Hitte Noord, de Zijsleem, daar ben je een onderdeel van worden. Dat is een beetje een begeleiringsprogramma. Van daaruit heb ik weer ambities, platen, tours en dat soort dingen. Ja, al die dingen inderdaad. Ja. En dat maar 2000 jongetje brengen? Ja, eigenlijk wel. Dus this is just the start. Zo is het. Mama. Hey jongens, het voelt fantastisch. Dank je wel. Tot de volgende keer wat mij. Yes, domme. Super. Lester Blackfield. Volg je ze op internet op alle mogelijke manieren. Ik ben Marianne Kleinstra en ik ben hem daaruit, maar stem hoor een microfoonfestival was. Ja, dat ken ik. Zo doe, hij zijn moeds op. Ja, ik ja. Hey, heerlijk. Wat is hiervan? Ja, hartstikke mooi. Mooi. Goed zo. Zo die van die, maar zullen we ze ruilen? Nou, die van Slayer, die hak ik nog op voor de mensen die de radio voor haar. Maar die hak wel u daar meer. Ik maak ze alleen op haar. Maar ik maak hem wel weer om haar. Vermoed. Oké. Ja, nou goed, dan vreeg ik. Stiert die was toe trouwens. Slayer! Ik heb een Slayer op. Nou nee, laten we dat maar net van. Dat is voor iedereen beter. Gis wens je wel meisje, jong? Nou, dat lijkt me voor iedereen beter ook dat net nog. Ik ken het net, jongen. Nou, ik weet niet of je een promofilmpje hebt van Iepen Up, maar dat weer net al te best. Dus we gaan het delen. Ja, maar even best hier. Iepen Up is het programma dat elke wens je live vanuit de neushoorn komt. Het is streaming. Ja, het is van alles wat. Een beetje Noordwien met talkshow-achtige elementen. Maar soms heb je iets mee poëzie, soms mee muziek. En dit wordt muziek, hè? Ja, dit wordt muziek. Dit werd het grote Iepen Up Amazing Kerstfeest. En, ja. Oh jee. Ja, oh jee. Ik kniep hem al een beetje, maar ja, gelukkig hoef ik alleen nog die microfoon maar beter te horen. Ja. Maar nee, ja, we gaan meisjongen, Mai Christveskes. En we hebben Pieter Wilkes. Die komt ook even een nummertje eraan. Maar meesten kan zich dus aanmelden. En als je nog goed jongen kennen en je denkt, ik wil toch eens uit die douchecabine waaien of toch eens uit die auto waaien en ik wil een Charlotte wat ken. Of je kennen iemand die dat heel goed ken. Dan mag je die zich opja via onze Facebookpagina of die van Omroep Friesland. En dan ken je mij als meisjongen. Ja. En maak het er nu het welk nummer? Nou, het lauwste mooi Christveske. Ja. Maar in het Fries, Nederlands of het Engels? Het lauwste ik Fries natuurlijk. Ja. Maar als het een leuk nummer is, dan is dat altijd welkom. Dus meld je vooral aan. Martijn, dit is iets voor jou. Ja, dat is een Christman, hè? Nou, dat zei Marianne meteen. Dat ik de eerste was die op de nominatie stond. Let it snow, let it snow. Weer? Wat zei je, Jorrit? Ik dacht Gert. Gert, welk Christnummer? Ik ben niet zo goed bestemd. Nou, hij is beter bestemd dan ik. Even, gist u nou tot en met de Christ met deze trui om erin? Vreeg me, krijg ik even nog? Tot de Christ. Nou, wat foute Christrui? Vies hem fout? Nee, Christrui bedoel ik. Ik wil krek zezen. Hartstikke mooi, man. Straks ruzie. Nou, het is buiten nogal warm, dus en ik zwet me nou helemaal kapot. Dus ik denk net dat die Christ dat het hem wordt. Goed, maar het grote kerstmeezingfeest dus. Wanneer is het? Is het na je week of de week erop? Nee, het is komende wijsje in de backstage bij Neushoorn. En dwarringen hier van nou jou achten. En nou je dus mij dan willen jou op via Facebook. Kun je nou eens Iepen Up, ik tak hem hier, hè? Ja, maar ik tak hem hier, ga mij terug. Ja, maar wie is er leert om het culturele hier? Maar er is gelukkig wat yield bij de provincie bij kwam. Dus je nog een heel seizoen terug. Ja, hartstikke leuk. Ja. Superleuk. Ja. Ik ben heel benieuwd wat het hier brengt. Ja. Nou, je hebt van alles altijd bij de kop, dus dat komt wel altijd wel goed. Nogmaals, even, mensen kiezen zich dus op, ja, maar welk Christnummer dan ik? Even hoe? Ja, via Facebook, via een persoonlijke berichtje, een DM nemen ze dat dan wel. Ja. En kan je een bericht sturen op de Facebookpagina van Iepen Up. Maar je mag hem ook naar de Facebookpagina van Omroep Friesland sturen. Zal Ronald en Lars heel blij mee wezen. En dan mag je die hem even terugsturen naar huis. Oh nee, dat is geen Christnummer. Dankjewel, succes. Oh, ik dacht Jingle Bell Rock. Oh ja, Jingle Bell. Kom er even bij, Klaske Verwe daar, want die zit hier de hele middag al van een heel soort muziek te genieten. Maar doe hier dan wat leuks. Ja, nou, aankomende Tuesday dan hebben we een singer-songwriting sessie. Ja. Dat houdt in het duo Efren komt. En die komen uit Amsterdam, folk en Americana muziekmeidjes. Maar het is de bedoeling dat we eigenlijk heel graag mensen die graag een veske schreeuwen willen. Die willen eens dat dienen ha. En kom mooi naar Dream Project Studios in Ieën. Want Efren gaat optreden, maar die gaat ik vertellen hoe je hun vestjes schreeuwen en doggen. En dan hebben we mij elkaar een uren dat hier om een nummer te schreeuwen. Okay. Dus dat is eigenlijk de bedoeling van dit hele gebeuren. Dat hebben we ooit met Sarah Smith in. En ik wil proberen dit iedere maand te doen. Maar verschillende singer-songwriters. Dus
Liek het je hem dat leuk? Dan kom alsjeblieft. Het wordt een hele gezellige, mooie muzikale jongen. We gaan versjes schreeuwen en er wordt verteld over die ene die komt zo op een versje en wij halen je de inspiratie bij. Dat Leuk. is mooi. Ja. Hoe moet ze? Ben je bij het internet? Ja, even op mijn Facebook, lasken verder we daar. Of Dream Project Studios, de Facebook. Of info@dreamprojectstudios.nl. Succes. Dankjewel. Let it snow, let it snow, let it snow. Is dat de tekst? Nee. Oh. Driving home for Christmas. Maaike, wist je dat? I can't wait to see those faces. Ja, we komen er together. Komen we ik er denk wel om de beurt te zin. Wist wel dat ik net had dat Chris Ria voor de APK-keuring wist is? Zie je dit? Ja. Oh, toch wel, hè? Ja, toch wel. Ja. Dan kan je eindelijk naar huis. Jou hem op. Iepen op dat het grote kerstmezingavond. Nijweek is dat. Jou die van tevoren op. En dan krijg je een bandje mij, weet ik wat. Dan wordt er een bandje in start. Meisjongen, brullen, wat dan. Dat ken, ja. Of dus live meisjongen. Ja, Tim maar krijg wat er komt. Komt-ie. Slayer!